Goeie mensen thuis vanuit Theater Sens in Dokkum. Jong en informatie jonne die het organiseren wordt door de Friesland en de Sionsberg. En we zullen proberen om jong meer te leren over de gearwerking tussen die beiden en ook tussen de gearwerking met de medische specialisten en de huisartsen. Een heel belangrijk onderwerp wat vanaf 2011 al in peteer is. En werd men het eigenlijk nog net over eens is. De verhalen die willen nou dat er in ieder geval een contract is, een 3-jarig contract, maar dat moet nog ondertekenen worden. En waarom als het nog net ondertekenen worden is, ja, dat zullen wij proberen ook deze jongen helder te krijgen. Een hele belangrijke jongen voor alle inwoners van Noord-Eerst-Friesland en van de Marne, stukje Grijnsland, jet dan ook even bij Friesland, om te leren hoe de zorg aan zijn verdeeld worden zal. En als er goede afspraken met de Friesland maken worden. Heel belangrijk dus deze jongen. En wie zullen deze jongen helemaal verslaan van hem thuis, zodat je hem mij luisteren kennen, de uitleg die het jong wordt, terug de Friesland zorgverzekeraar, de medisch specialisten, de huisartsen en de Sionsberg. Ik ga hem dan verder via deze uitzending daarvan ophechten. En we gaan als eerste even in peteer met een van de medisch specialisten, want die hebben een wezenlijke taak in de nieuwe gearwerking. Dus ik kom even bij hem waarom. No matter what color, you want to steal my brother. I said no matter what color, you want to steal my brother. Ik sta hier bij de medisch specialist Brouwer. Meneer Brouwer, wat is jouw rol deze jongen, maar ook in de gearwerking met de Sionsberg? Ja, ik ben eigenlijk al sinds 2010 denk ik betrokken bij de Sionsberg. Dus hij is gekomen als cardioloog. En toen eigenlijk de hele ontwikkeling meegemaakt tot en met vandaag. Uiteindelijk ook een rol gekregen binnen het managementteam. En ik ben eigenlijk ook voorzitter van de medische stafvereniging. Dus ik vertegenwoordig de medisch specialisten. Nou heb ik in ieder geval begrepen dat de medisch specialisten een hele grote rol hebben in de gearwerking tussen de Friesland en de Sionsberg. Ja, grote rol. Ik vind dat we met elkaar allemaal onze rol pakken, zeg maar. En de medisch specialisten ook, maar vooral de huisartsen. En die rol die hebben we niet op ons genomen of zo. Voor een gedeelte hebben wij gewoon een aantal zaken gewoon moeten organiseren vanuit onze medisch specialistische professie. En dat hebben we gewoon opgepakt. En dat merk je vooral in de samenwerking met de huisartsen, met de organisatie die nu ook staan. Ja, en dat hebben we gewoon de afgelopen jaren gewoon opgepakt en zijn er al op in gaan staan. Dus die rol hebben we gewoon gepakt, ja. Wat ik jou beluister, dan werkt het eigenlijk al? Kijk, we hebben eigenlijk al 60 jaar, hè, bestaat Sionsberg al. En sinds die tijd zijn er medisch specialisten en ook huisartsen. Dus die samenwerkingsband is heel sterk. En de patiënten kennen ons ook. Hè. Wat dat betreft is het gewoon een vast gegeven dat wij hier zitten. En ik denk dat 60 jaar ervaring, zo lang zit ik nog niet, maar toch van mijn voorgangers en de huidige specialisten toch wel voor zich spreekt, zeg maar. Ja. Nou, nu is het door al dat gedoe wat de afgelopen jaren heeft plaatsgevonden, is het vertrouwen eigenlijk bij de patiënten, maar ook de inwoners van Noord-Oost-Friesland, wel een beetje gezakt. Zou deze avond daar een aanzienlijke bijdrage aan kunnen leveren om dat te veranderen? Ja, dat denk ik wel. Maar echt vertrouwen gezakt, daar ben ik niet helemaal mee eens. Want ik zie op de poli spreken niet anders dan tevreden mensen, hoor. Dus het leeft wel een beetje bij mensen in die zin van... Sommige mensen zeggen tegen elkaar het vertrouwen is weg. Maar ik durf het tegendeel te beweren. Dat het vertrouwen eigenlijk de laatste jaren steeds meer terugkomt. Er is een zwarte periode geweest, dus lang geleden. En ik heb het idee dat de afgelopen 2 jaar dat we het echt goed hebben opgepakt met elkaar. Door echt ervoor te zijn voor de patiënt, zeg maar. En die rol hebben we goed gepakt. Dus dat vertrouwen is er alweer, hoor. Maar ik denk dat vanavond dat we vooral naar de toekomst moeten kijken. Wat gaan we nog meer doen hierna?
Dus niet alleen naar het verleden, zeg maar, wat er gebeurd is in het vertrouwen, maar meer kijken van wat kunnen we opbouwen en waardoor kunnen we nog meer vertrouwen en nog meer zekerheid geven aan de mensen in deze regio. Nou bent u straks een spreker, maar kunt u ons een beetje verklappen wat het nog meer vertrouwen wat dat dan inhoudt? Ja, ik denk dat we met name moeten zorgen dat de samenwerking tussen de medisch specialisten en huisartsen optimaler wordt. En dat ook vooral de rol van de Friesland wat meer belicht wordt. Ook dat hier ons toch wat meer ruimte moet gunnen om bepaalde dingen te ontwikkelen. En ik denk dat het ook goed is dat wij het vertrouwen uitspreken richting ook de partijen. Dat wij helemaal niet zo'n rare partij zijn. Dat we wel met elkaar willen zorgen voor veilige zorg en goede zorg. En niet zoals wat vaak het idee is als ze medisch specialisten zijn, gaan ze alles doen. Nee, dat willen we helemaal niet. We willen de cliënt centraal stellen, de patiënt centraal. En dat willen we samen met elkaar oppakken. En ik hoop dat dat blijft hangen vanavond. Dat wij echt een partij zijn, ook als medisch specialist, die dat heel goed oppakt en ook in de toekomst een vertrouwelijke partner blijft. Meneer Brouwer, dank u wel voor dit inleidende gesprek en heel veel sterkte straks met uw toespraak aan de bezoekers die hier straks hopelijk met grote hoeveelheden binnenstromen. Ja, zeker. Dank u wel. Dank u wel. Dag. Ik sta hier met de heer Cornelissen en die is voorzitter van de stichting Red de Sionsberg. Jazeker. Ja. En is die nou gered, Cornelissen? We hopen dat de Sionsberg inderdaad gered is, want het wordt wel een keer tijd hè, dat we aan een einde komen van een periode dat we zeggen van nou die Sionsberg die kan er jaren weer tegenaan. Ja, want het is wel een lastige periode geweest. Hè? Als ik kijk, in 2011 is het eigenlijk een beetje begonnen, onder aanvoering van Terke Visser. Dat klopt, 29 november om precies te zijn, dus we hebben net 5-jarig jubileum gehad. Hadden we niet willen vieren, maar het moest toch. Ja, en dan maak je een toch wel hopeloze periode door voor de Sionsberg, of niet? Ja, het waren ups en downs. Hè? Dus je krijgt steeds weer momenten dat je denkt van nou, het gaat wat de goede kant op. En dan worden er toch weer wat spaken in de wielen gestoken als het ware. Maar nu zitten we toch op het punt dat de verwachtingen lijken nu goed. Wat verwacht u nou van deze avond? Nou, van deze avond hoop ik dat we in ieder geval het beeld kunnen gaan krijgen dat zowel de eigenaren van de Sionsberg, de specialisten, de huisartsen laten zien dat er een goed stuk samenwerking gecreëerd gaat worden hier in de regio. En dat die zorg dichtbij, die laag acute zorg, dat die gegarandeerd is voor de regio. Want dat is heel belangrijk, denk ik. Je moet niet voor elk wisselwasje naar Leeuwarden of naar Drachten of naar Groningen moeten. Dat moet dichtbij kunnen, dichtbij het gezin, bij de huiselijke situatie. Nou, er kunnen heel veel dingen er in Dokkum opgelost worden, medisch dan. Laag complex en nou, ik verwacht ook dat dat uitgebouwd kan gaan worden. Dat we nu echt kunnen gaan bouwen aan die nieuwe Sionsberg. Wat eigenlijk wat mij betreft de afgelopen 1,5 jaar al had gemoeten, of de afgelopen 2 jaar. Maar Cornelissen, nou, de Sionsberg die staat er wel. En ik hoor u zeggen van uitbouwen. Wat bedoelt u daarmee? Nou, op dit moment zijn er bepaalde specialismen actief in die Sionsberg. We weten ook allemaal dat de Sionsberg eigenlijk kantooruren open is. We waren voor het faillissement gewend dat het ziekenhuis toch langer open was, hè, ook 's nachts bereikbaar was. Nou, die situatie die willen we heel graag weer, want er is een zorgprofiel bedacht in een regioplan, hè, dus bijna 2 jaar geleden dat dat opgesteld is. En dat zorgplan, dat is heel belangrijk dat dat uitgevoerd gaat worden. En daar waren de eigenaren heel druk mee aan de gang om dat handen en voeten te geven, om dat hier in de regio neer te zetten. Maar we hopen dat dat nu doorgebouwd kan worden, want er gebeuren steeds weer dingen die niet zo fraai waren in de afgelopen 2 jaar. Dus jullie zijn eigenlijk een beetje de luis in de pels als ik dat zo hoor. Nou, eigenlijk misschien wel naar 2 kanten toe, hè? Want we hebben de eigenaren van de Sionsberg op de huid gezeten. Omdat we dingen vonden dat bepaalde zaken niet snel genoeg gingen. En van de andere kant hebben we natuurlijk ook de Friesland op de huid gezeten, omdat we wel belangrijk vinden dat die zorg, want ze hebben een zorgplicht, dat die zorg hier ook geboden wordt in de regio en dichtbij. En hebt u nog vertrouwen erin dat vanavond het helemaal klaar komt en dat het vertrouwen weer terug is? Nou, dat redden we niet in 1 avond.
Kijk, dat moet groeien, dat vertrouwen. Ik denk dat er tussen afgelopen zomer en nu heel wat gebeurd is. Ook bij de Friesland. Dat ze laten zien dat het de goede kant op gaat. Maar we moeten vooral zorgen dat die specialisten en de medische staf in het ziekenhuis, dat die weer eigenlijk de baas worden over dat ziekenhuis. Dus de stichting die kan nog niet ter zille? Nee, absoluut niet. We zullen het nauwlettend blijven volgen. En we hopen dat we over 3 jaar niet opnieuw alles uit de kast hoeven te halen aan het einde van het contract. En tussendoor ook niet verrast gaan worden. Meneer Cornelissen, eerst dank u wel voor dit interview. En ik wens u ook een hele prettige avond. Nou, dankjewel. I wanna show the nation my appreciation. Girl, you're my angel, you're my darling angel. Closer than my peeps, you are to me, baby. You're my angel, you're my darling angel. Girl, you're my friend. Ik sta hier bij Dave van der Bremer, huisarts in Damwoude. En meneer van der Bremer, wat komt u hier nou op deze informatieavond vertellen? Nou, dat laat ik voor zometeen. Ik denk dat mijn belangrijkste boodschap is dat in de afgelopen 2 jaar er zorg is georganiseerd waarbij er een hoop dingen niet goed zijn gegaan. En waarbij ik denk dat als we betere communicatie krijgen, er een goede verbinding kan ontstaan tussen de eerste lijn en de tweede lijn. En ik zal u zo meteen uitleggen op uw verzoek wat de eerste lijn en de tweede lijn inhoudt. Ik denk dat in de fase waarin we nu zijn aanbeland, dat we eerst moeten garanderen aan de bevolking, aan de bewoners van deze regio, dat de tweede lijn zorg is gewaarborgd. En dat wij dan, als wij als eerste lijn, en dat zijn de huisartsen, de tandartsen, de fysiotherapeuten, een goede ondersteuning hebben vanuit de Sionsberg, dat we dan kunnen gaan praten over waar dan de anderhalve lijnszorg ligt. En ik denk dat anderhalve lijnszorg, dat een fase is die komt nadat er goede tweelijnszorg is geborgd. En niet andersom. Maar mensen die hebben het woord anderhalve lijnzorg een beetje op het netvlies staan. Begrijpen vaak niet waar het dan over gaat. Hebt u daar ondertussen ook al wat ervaring mee opgedaan? Want de medische specialisten die zijn er natuurlijk wel. Ja. Ik moet u eerlijk zeggen dat het hele begrip anderhalve lijnszorg ook voor mij nog ingewikkeld is om uit te leggen. Ik denk dat het inhoudt dat we als huisartsen meer faciliteiten en ondersteuning tot onze beschikking krijgen, zodat we ook de zorg kunnen efficiënt maken. Een voorbeeld van anderhalve lijn zorg is denk ik het beste te geven aan de hand van het voorbeeld van de huisartsenbedden. Het is tegenwoordig zo dat we als huisarts in Dokkum een patiënt kunnen laten opnemen. Bijvoorbeeld, ik heb een patiënt met een probleem ten gevolge van medicatie. Die patiënt is bijvoorbeeld door medicatie wankel ter been, stijf, rigide. Dat betekent dat hij niet zo makkelijk kan opstaan, dat hij makkelijk valt. En als huisarts kan ik bijvoorbeeld de verdenking hebben dat dat komt door dat de medicatie te zwaar gedoseerd is. Als ik bij deze alleenwonende oudere persoon de medicatie ga verlagen in de thuissituatie, dan betekent dat er misschien situaties kunnen ontstaan die gevaarlijk kunnen zijn voor de patiënt. Terwijl als ik deze patiënt laat opnemen in de Waadwente in Dokkum en ik laat onder supervisie van de verpleegkundigen van de Waadwente in opdracht van mij als huisarts de medicatie aanpassen. En dit voorbeeld heb ik toevallig recent aan de hand gehad. Dan heb je een veilige situatie waarbij je binnen 2-3 weken opname de patiënt weer mobiel thuis kan krijgen. Zonder ingewikkelde tweede lijns, dat wil zeggen specialistische zorg erbij, maar wel met veiligheid voor de patiënt. Ik denk dat als we echt een voorbeeld willen noemen van succes van anderhalf lijn zorg, dan zijn dat de huisartsenbedden. Wat verwacht u nou van deze avond? Want er is nu een avond georganiseerd door de Friesland in samenwerking met de Sionsberg. Wat verwacht u daar nou van als huisarts? Ik hoop dat we in de komende jaren zullen zien dat er een beter evenwicht is in Dokkum tussen de eigenaren van de Sionsberg en de zorgverzekeraar. En dat de zorg in de Sionsberg kan worden gegarandeerd, zodat we vanuit dit dieptepunt van zorg in Dokkum kunnen groeien naar weer het maximaal haalbare aan zorg in Dokkum. Dat is mijn hoop.
Dank u wel. Ik wens u sterkte voor, straks voor de speech die u gaat houden en voor het beantwoorden van de vragen, maar die zullen er ook vast zijn. Veel succes en bedankt voor het interview. That's why I lay down at your feet, boy. And every now and then you give me flowers, mostly the morning after, to show me that I was wrong, so wrong. And it took me 100 years to find you. It's sad, I admit, and I can't quit. But I lie and I cheat. That's why I lay down at your feet, boy. I lie and I cheat. That's why I lay down at your feet, boy. And every now and then you blow me a kiss, and then you blew it with your fist. Pride makes me bear these bruises when you grin. No roses without thorns. I lie and I cheat. That's why I lay down at your feet, boy. I lie and I cheat. That's why I lay down at your feet, boy. I'm a liar, I'm a cheater. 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 I'm a liar, I'm a cheat, I'm a cheat, I'm a cheater. Every now and then I think about my life. If you want the sun, then I'll be there to make it shine. Wherever you are going, I am the one. Can't you see my arms are open wide? Desire keeps on growing. No need for questions, I can see it in your eyes. I only need one answer. Where will you spend the night?
Volgens mij is iedereen, ja, ik ben verstaanbaar. Volgens mij is iedereen binnen inmiddels. Dus ik zou de mensen die nog hiervoor staan willen verzoeken even een plekje te zoeken. En dan gaan we echt starten. Mooi, dames en heren, beste mensen uit de streek. Je bent secret ontvangen door je eigen stedelijke harmonie, muziek van de stedelijke harmonie. En ik zeg welkom hier op deze bijeenkomst over de takkomst van de Zwarg in Noord-Eerst-Friesland. Mijn naam is Gerard van der Veer en ik heet je alle welkom namens de organisatoren van deze bijeenkomst en namens de initiatiefnemers. En dat zijn vanavond het college van burgemeester en wethouders van Dongeradeel, de stichting Red de Sionsberg, de huisartsen uit de regio, de Sionsberg zelf, Cardiologiecentra Nederland, de DC-klinieken en zorgverzekeraar de Friesland. En u hoort het al een beetje aan mijn introductie, dat is wat een mix van Nederlands en Fries. Maar er zijn hier vanavond ook mensen aanwezig die uw prachtige taal net machtig binnen. Dus het Nederlands zal overwegend de voertaal zijn vanavond. Maar mocht u toch het liefst een vraag in het Fries willen stellen, in de tweede helft van de avond, dan kan dat natuurlijk ook. Dan zorg ik voor een liedse oerzetting. Nou, ook een welkom naast alle aanwezigen hier in Theater Sens. Een welkom voor de kijkers van de lokale omroep RTV Noordoost-Friesland, die de live tv-uitzending van vanavond volgen vanaf de bank. Welkom. Nou, zoals u weet is er de afgelopen tijd heel veel gebeurd rondom de Sionsberg en de zorg in Noordoost-Friesland. En u heeft dat allemaal min of meer, denk ik, wel gevolgd, ook via de media. En deze avond is vooral bedoeld om u als inwoner te informeren over de stand van zaken rond de Sionsberg, maar ook over de plannen voor de toekomst en voor goede zorg in de regio. Dat is het centrale thema van deze bijeenkomst. En zometeen krijgt u alle gelegenheid om de betrokken partijen vragen te stellen. Maar eerst krijgen zij zelf de gelegenheid om uit de doeken te doen hoe het ervoor staat en welke plannen zij voor de toekomst hebben. U kunt zometeen luisteren naar korte bijdragen van de huisartsen uit Dokkum en omstreken. Er komt ook een medisch specialist, nu werkzaam in de Sionsberg, aan het woord namens de medisch specialisten daar. De directie van de Sionsberg zal een korte inleiding houden en natuurlijk ook de raad van bestuur van zorgverzekeraar de Friesland. Aansluitend, ik zei het zojuist al, is er volop gelegenheid om vragen te stellen. Hoe het allemaal precies in zijn werk gaat, dat vertel ik u zo meteen. Maar ik wil nu eerst de eerste spreker bij u introduceren en dat is Igor Tulevski. En hij is voorzitter van de raad van bestuur van de Sionsberg. En hij gaat u vertellen hoe hij samen met zijn medewerkers en andere zorgpartijen in de toekomst de zorg in Noordoost-Friesland vorm wil geven. Dat komt omdat u achter mij langs loopt. Maar goed. Hij gaat in ieder geval vertellen hoe hij de zorg in Noordoost-Friesland voor de toekomst vorm wil geven. Ik zou zeggen, graag uw aandacht voor Igor Tulevski. Goedenavond allemaal, welkom. De vragen mogen gesteld worden in het Fries, Nederlands en Macedonisch. Dat is mijn moedertaal, dus gaat uw gang. Er waren inderdaad turbulente tijden. Er is heel veel gebeurd. Heel veel dingen die wij serieus niet leuk vonden. Maar ik ga daar niet verder op in. Dat vergeten we niet, dat weten we wel. Wat ik wel wil zeggen is, wat hebben we hiervan geleerd? Want het is belangrijk, want het is een paar keer gebeurd in het verleden. Wat we geleerd hebben is dat we samen ontzettend sterk zijn. Als je gelooft in je normen, waarden en waar je achter staat. En als je je rug recht houdt, krijg je veel. En dit hebben we niet alleen gedaan, dat hebben we samen gedaan. Ik wil mijn oprechte dank uit een aantal mensen en partijen. Red de Sionsberg, Gerus en zijn team, helden, echt. Dat wij hier staan, dat is hun verdienste. Oprecht. Applaus waard.
De burgemeester, Marga Anders, wethouder, absoluut dank. Jullie hebben nek uitgestoken, jullie hebben echt dingen gedaan die wij niet gaan snel vergeten. Bijzonder. De hele bevolking, onze specialisten, de huisartsen, het is echt een bijzondere tijd en we hebben echt geleerd dat we samen dingen voor elkaar kunnen krijgen. En hele grote krachten kan je weerstaan als je samen bent. Wat wil ik met jullie vandaag delen? Sionsberg, dat wordt een pareltje. We gaan echt heel hard voor werken, dat beloven we wel. En wat gaan we hier doen? Dat wordt een plek waar de burger en de patiënt echt centraal gaan staan. Dat is onze belofte naar jullie toe. En wij verwachten dat als wij iets anders doen, horen we het graag. Wij gaan ons inzetten voor zienige en zuinige zorg. Want wij moeten wel met elkaar waken dat de zorg in Nederland solidair is en blijft. Wij gaan ons committeren op geen wachttijden. Dat wordt wel een uitdaging. Waarom? Omdat wij zijn niet de enige die zorg leveren. We hebben ook specialisten uit andere ziekenhuizen. En daar zijn ook wachtlijsten. Dat is ook een andere manier van werken. Dus dat wordt een uitdaging, maar wij gaan ons wel sterk inzetten dat jullie, als jullie bij ons willen komen, niet hoeven te wachten. Wij gaan ons absoluut inzetten voor samenwerking. Wij vinden dat de patiënt moet op elk moment bij de juiste dokter zijn. Wij geloven niet in delen op leeftijd, op welke verdeling dan ook. We geloven ook niet in lijnen. De patiënt moet de juiste zorg op de juiste plek krijgen. En dat is ook een uitdaging, dat is iets nieuws. Dat moeten we ook leren en dat gaan we met elkaar samen doen. Maar wij gaan ons inzetten voor samenwerking in de keten. Samen met de huisartsen, samen met onze collega's uit Nijsmellingen en uit MCL. Wat is hiervoor nodig? Innoveren, durven. We moeten echt hier dingen doen waar we lef moeten tonen. En ik ga jullie vragen om ons hier te ondersteunen. Dit wordt een weg met vallen en opstaan. Dit is niet iets wat wij zomaar gaan doen of vanzelfsprekend is. Wij zijn wel zelfverzekerd, maar wij zijn ook nuchter en realistisch. Dus wij hebben lef, dat hebben we tot nu toe ook laten zien dat we dat hebben. En die lef gaan we nu op de juiste plek gebruiken. Bij de patiënt, waar we eigenlijk voor hier gekomen zijn. Dus innovatie met lef, dat is in onze genen en dat gaan we hier ook proberen uit te voeren. En dat is ook hard nodig, want in dit gebied is een specifiek gebied waar zorg broodnodig is, maar ook met specifieke kenmerken. En die moeten we ook respecteren. En wat we ook belangrijk vinden is preventie en voorlichting. Ik denk dat wij als artsen tekortkomen in communicatie met onze patiënten en met de burgers. We moeten wel duidelijker zeggen en vertellen en uitleggen wat wel en wat niet de gezondheid bij de mensen bevordert en daar ons inzetten om te zorgen dat mensen voordat ze ziek worden een aantal stappen kunnen ondernemen om dat in sommige gevallen ook zelfs te voorkomen. Wat hebben we tot nu toe gedaan? We hebben tot nu toe alle polyklinieken geopend die we hebben beloofd. Eigenlijk zelfs iets meer. Even kijken, ik sta een beetje met jullie in de rug toe. Ik ga even zo staan. Dus alle polyklinieken staan open. De planbare dagbehandelingen zijn open. Diagnostiek hebben we open. We hebben samenwerking met huisartsen die echt verliep perfect voordat wij hier kwamen. En dat hebben we alleen maar zo gehouden. We hebben 120 medewerkers. En waar we ook bijzonder trots op zijn, we hebben een eigen geavanceerde informatiesysteem die ons in staat gaat brengen om alle innovatie nog harder toe te passen met wat we van plan zijn. Dit heb ik eventjes tussendoor gepropt, want er waren nog twijfels of Sionsberg in de huidige constellatie nodig is, of hier tweede lijn nodig is. Wij hebben ongeveer 200.000 mensen, unieke patiënten in onze database. Dit jaar hebben we ongeveer 100.000 polyklinische bezoeken gehad. En ik begin met iets wat iedereen begrijpt, want alle andere getallen komen nog, maar dit begrijpt iedereen. Als je 100.000 bezoeken hebt en gemiddeld 40 kilometer moet reizen, want het is een feit dat je hier hebt als je naar Drachten of naar Leeuwarden zou gaan. We hebben gemiddeld 40 genomen, dat is waarschijnlijk nog meer.
dan hadden wij 8 miljoen kilometer meer moeten reizen dan wat we nu gedaan hebben. En als je dat in geld uitdrukt, dan kom je op een krankzinnig bedrag. Hier moet je natuurlijk nog niet eens parkeergeld, verlies van tijd, werken en dat soort dingen. Dus Sionsberg is niet alleen maar voor de zorg nodig, maar ook voor de economie nodig. En Sionsberg heeft tot nu toe al laten zien dat hier echt wordt geld bespaard. Doe ik iets verkeerd of met het kraken? Ik geef u even deze microfoon. Nou, misschien is het handig. Dat is goed. Dus wat is ons doel? Dat is een medische instelling in het leven te roepen waar echt patiënt centraal staat. Een netwerk. En waarom netwerk? Omdat wij hebben niet de illusie dat in Sionsberg alles gaan doen. Dat is niet onze intentie, maar dat is ook niet wenselijk. Wij gaan alleen maar doen wat in deze regio nodig is. Wat u aan ons vraagt. En om u een volledige palet aan zorg te bieden, moeten we werken als een netwerk. En netwerk zijn onze partners vanaf basiszorg, huisarts, specialisten en onze partners in Leeuwarden en in Drachten. Wat hebben we voor nodig? We moeten werken volgens dezelfde protocollen. Heldere afspraken wie, waar, wat voor zorg levert. Voor de patiënt moet echt heel duidelijk zijn waar ze wat krijgen. En ongeacht aan welke poort ze zich melden, dat ze dezelfde weg gaan bewandelen. Wil je je verbeteren, moet je ook kunnen meten. En wij zijn daar heel goed in. En we meten om te leren. Want de enige manier om je te verbeteren is tijdig je eigen fouten te herkennen en fouten te voorkomen. Dus wij zullen ons continu proberen te verbeteren. En daar hebben we jullie kritiek ook voor nodig. Opbouwende kritiek. Dus als jullie vinden dat wij iets anders moeten doen, horen we het ook graag. Waar we ook bijzonder trots op zijn, is dat wij artsen hebben, ook uit andere ziekenhuizen. Dat houdt ons scherp. De manier van werken is anders. Maar ook de overleg en de kennis wordt daarmee groter. Niemand weet meer dan wij met z'n allen samen. Dus naarmate meer artsen zijn betrokken in het zorgproces, in overleg, onze kennis wordt groter. Dus de mobiliteit van onze zorgverleners is niet iets wat in onze nadeel werkt, maar het is een groot voordeel voor ons. Zo zien wij dat. Communicatie is iets wat we tot nu toe waarschijnlijk niet uitstekend hebben gedaan, maar we zullen echt ons verbeteren daarin. En wat ook belangrijk is, willen wij zorg in Nederland betaalbaar maken, of houden, laat ik het zo zeggen, moeten we zorgen dat de zorg niet meer van 2 handen naar 2 handen is. En dat klinkt misschien raar, maar als u meedenkt dat wij worden allemaal ouder, we leven langer, maar we leven met ziektes. En we hebben steeds meer zorg nodig. En het aantal zorgverleners zou naar verhouding afnemen. Want de vraag gaat alleen maar toenemen. Dus als we de zorg blijven leveren met 2 handen op 1 patiënt, gaan we de strijd verliezen. Dus we moeten zoeken naar andere mogelijkheden. En gelukkig die zijn er. Een van de vernieuwingen die wij hier willen brengen, en dit moeten we eventjes zo zien, dit is niet wat we voor iedereen gaan toepassen. Wij zeggen dat het streven naar het beste is de grootste vijand van goede. We gaan voor het goede in dit geval. Wij streven niet dat iedereen dit gaat doen. Wij gaan proberen om dit langzaam in te laten groeien. Maar het is echt broodnodig. We moeten zorgen dat de innovatie onderdeel van ons systeem wordt. Anders is zorg in deze regio moeilijk op te brengen voor ons allemaal. Wat we graag zouden willen is dat mensen zo lang mogelijk thuis blijven. Want er is geen andere plek mooier en beter dan thuis. Gezien het feit dat wij zijn heel knap geworden om mensen niet dood te laten gaan. Dus we kunnen bijna iedereen redden. Alleen ontstaat een bepaalde materiaalvermoeidheid. Dus mensen worden chronisch ziek. Dus het leven langer, maar wel ziek. Dus chronisch zieke mensen komen herhaaldelijk naar het ziekenhuis. Nou, dat is vervelend voor de mensen, want niemand vindt het leuk om naar het ziekenhuis te gaan.
Dus wat wij gaan proberen, is wij gaan proberen om de mensen zelf de metingen te doen thuis, zoals we dat in het ziekenhuis doen. Met andere woorden, we zien het lichaam als een continu bron aan medische data. Dus we hebben hartslag, bloeddruk, temperatuur, zuurstofverzadiging. Dat zijn allemaal parameters die meetbaar zijn. En die meten we op dit moment in het ziekenhuis. Dus om dat te meten moeten we u in het ziekenhuis brengen. Nou, de huidige technologie brengt ons in staat om die metingen niet meer in het ziekenhuis te hoeven te doen. Dit kunnen we gewoon mensen thuis doen. En dat gaat zonder dat u iets bijzonders hoeft te doen. Het gaat vanzelf. Of het grootste gedeelte gaat vanzelf. U hoeft geen computerwetenschapper te zijn. U hoeft niet met computers opgegroeid te zijn. Dat is de eenvoud. Dus wij willen de techniek gebruiken niet als doel op zich, maar als verlengde arm van ons werk. We willen dat techniek ons helpt in ons doel om zorg betaalbaarder te maken. En beter. Dus als u thuis alle deze apparaten hebt en die worden met de dag beter en kleiner en leuker en interessanter en kleurrijker. Dus dat gaat alleen maar beter worden. Wij zullen met een centrum die toevallig in Dokkum is, gaan we eigenlijk dit in heel Nederland uitvoeren. En zelfs misschien ook naar buitenland. Dus hier vormen we een zogenaamde zenuwcentrum, waar alle deze gegevens binnenkomen. En daar zitten mensen, die weten precies wat ze moeten doen op het moment dat iets gaande is. Dus dit moet u niet zien als een soort spoedhulp. Dit is geen eerste hulp. Hier hebben we het over mensen die chronisch ziek zijn. Dus deze mensen komen 1 keer, 2 keer, 5 keer, 10 keer per jaar naar het ziekenhuis. Dat is wat wij vinden dat niet meer nodig is. Dus dit is niet iets wat men gaat gebruiken als iemand hartinfarct krijgt of beroerte of wat dan ook. Nee, daar hebben we andere systemen voor. Dit is voor mensen met chronische ziekte. Maar even ter informatie, op dit moment 40% van de kosten in Nederlandse zorg worden gemaakt door chronische ziekten. En dat gaat alleen maar stijgen. Men verwacht dat komende decennium dat wordt 60%. Dus het is heel belangrijk dat we die mensen op andere manier zien. Dat is patiëntvriendelijker en voor ons veel beter. Want in plaats van 1 of 2 metingen hebben wij een continu meting. Dus we kunnen veel eerder iets doen als we zien dat bijvoorbeeld uw bloeddruk omhoog gaat, of dat u meer vocht vasthoudt, of dat het hartslag omhoog gaat. Vaak voel je dat nog niet eens, maar met dit soort systemen kunnen we het veel eerder zien. En dan kunnen we eerder ingrijpen en daarmee kun je voorkomen dat het ziektebeeld erger wordt, of dat u in het ziekenhuis opgenomen hoeft te worden. En uiteraard, de huisarts is nog steeds de hoofdbehandelaar. Dus alles wat wij aan data en conclusies verkrijgen, wordt gedeeld met de huisarts. En dan gaan we samen kijken wat de beste manier is om verder de zorg te leveren. En in sommige gevallen is het niet anders. Mensen moeten naar het ziekenhuis gaan, maar dan hebben wij iemand die goed in kaart gebracht is. We hebben heel veel gedaan en onze collega's in ziekenhuizen zullen veel makkelijker in ieder geval het idee hebben waar het over gaat. Dus dit is het schets hoe wij in Sionsberg van plan zijn om de chronische zorg, deel van de ouderenzorg en misschien langzaam steeds meer in werk te stellen dat meer mensen makkelijker toegang hebben tot zorg. Nog een keer op andere manier. Dus mensen krijgen bepaalde sensoren thuis. En dat doen we niet zomaar, maar doen we bij mensen met specifieke problemen, specifieke sensoren. De data gaat continu naar het datacentrum. Als er alarm is, dan komt eerst een verpleegkundige die met mensen. Dus wij kunnen bellen, we kunnen videoconsulten met elkaar bewerkstelligen. Dus we kunnen elkaar echt zien en spreken. En als echt niet anders kan, dan komen we ook langs of komt u ergens naartoe. En tegelijkertijd is de huisarts en de specialist op de hoogte van wat er gebeurt. Wat belangrijk is dat voor het eerste keer gaan ook de preventie tussen de patiënt en de dokter zetten in de tweede lijn. Want tot nu toe zijn we gewend, wij vertellen u wat moet doen. Dus wij verzenden alleen. Maar op deze manier zullen we in staat zijn om te verzenden, ontvangen en dan nog een keer te verzenden en weer te ontvangen. Dus we openen een nieuw kanaal waar
zorg laagdrempeliger geraadpleegd kan worden bij bepaalde problemen. We kunnen ook hiermee adviezen geven over afvallen, meer bewegen of specifieke problemen. Daarmee kunnen we ook voorlichting geven, wat ik zei, adviezen geven en als het niet anders kan, toch ons werk doen als specialist. Dus wat we willen bereiken is dat de patiënt een veilig gevoel krijgt, minder ziekenhuisbezoek, minder klachten ervaren, meer energie krijgen, samengevat hogere kwaliteit van leven. Daar gaat het om. De zorgverleners willen meer inzicht hebben in de situatie van de patiënt, daarmee betere zorg krijgen. Meer interactie met de patiënt, een grotere patiëntenpopulatie. Daar leren we meer van, kunnen we meer. Hogere kwaliteit van zorg. En de werkgevers, meer werknemercommitment. Dus wij zijn bijzonder trots op ons mensen die bij ons werken. Die zijn bijzonder trouw en loyaal aan Sionsberg. Dat hebben we gezien de afgelopen tijd. Minder ziekteverzuim. En dat bedoelen we niet alleen maar voor mensen die werken in Sionsberg, maar voor de hele regio. Wij zorgen voor u. En dat brengt met zichzelf kostenbesparing. Dus ons gezamenlijke doel is excellente zorg bieden, maar die is wel zinnig en zuinig. En dat doen we met behulp van technologie en optimalisatie van de zorgtrajecten. Daarvoor moet het schaalbaar zijn, moet wel bepaalde impact hebben. En ik hoop dat wij hier iets unieks gaan neerzetten, waar we met z'n allen echt trots op zijn. En dit zijn de gezichten die dat gaan doen. Dit zijn de mensen waar we bijzonder trots op zijn. Ik dank voor jullie aandacht. Mooi, dank u wel. Ja, ik moet even met de grote boog om me heen lopen. U kunt hem daar afdoen, de zendermicrofoon. Dan bent u hem kwijt. Ja? Dank u wel, meneer Tulewski. We zien u straks terug bij de vragenronde. De volgende spreker die ik bij u wil introduceren is Bert van der Hoek. Hij is voorzitter van de Raad van Bestuur van Zorgverzekeraar de Friesland. En hij gaat kort terugblikken op de afgelopen tijd, waarin er heel veel is gebeurd rond de Sionsberg. Maar hij gaat ook vooruitkijken naar de toekomst. En onder andere gaat hij u vertellen welke acties daarvoor de komende periode nodig zijn. Graag uw aandacht voor Bert van der Hoek. Ja. Zo. Goeie mensen. Hartstikke mooi dat je mij zo volle mensen komen bent op deze jongen, waarin wij informatie aanbollen over de stand van zaken en vooral over de toekomst die voor u leidt. En ik kan wel zeggen dat het voor een hele paar mensen een enorm enerverende periode is. En ik hoop dat we jongen en ik de omslag maken kunnen van een middenperiode naar een hoopvolle toekomst. Dan toch maar eventjes in het Nederlands verder. Maar ik wil jullie in ieder geval daarin laten merken dat ik niet alleen oprecht betrokken ben op de Sionsberg, maar ook, net als de meeste van jullie, gewoon een Fries ben, geboren in Bolsward en getogen in Sneek. En ik het ontzettend mooi vind dat we juist in Friesland de zorg, zeg maar, ook een goede toekomst weten te bieden. Laat ik beginnen met te zeggen dat ik het vanavond best een spannende avond vind. Want ik snap heel goed dat met ons besluit van eind juli om het contract te beëindigen, niet omdat we dat niet wilden, maar omdat we geen andere mogelijkheid zagen om uit de impasse te komen waar we in zaten, dat we veel mensen, veel inwoners van Dokkum hebben geraakt. Ik snap heel goed dat vanaf, 56, iedereen ongelooflijk hard getrokken heeft om, zeg maar, een prachtig instituut te bouwen met z'n allen. En als je dan na zoveel jaren van emotie dan ook nog weer eens een keer, als je denkt het gaat de goede kant op, weer iets gebeurt, dan snap ik heel goed dat dat tot heel veel boosheid, onbegrip en verontwaardiging heeft geleid. En dat vind ik oprecht heel erg jammer. Ik hoop echt dat we ondanks die periode met z'n allen de slag naar de toekomst kunnen maken. En ik moet jullie zeggen dat ik daar veel vertrouwen in heb. Afgelopen weken hebben we veel overleg gehad hier met de huisartsen, met de medisch specialisten, met ook BFW, Red de Sionsberg actiegroep, Zorgbelang, noem maar op. En ik heb gemerkt, maar zo is het heel vaak, als je de goede mensen bij elkaar hebt, dan gaan dingen vaak vanzelf, als je hetzelfde doel nastreeft.
Dus wat dat betreft hoop ik ook echt dat we gewoon met z'n allen kunnen bouwen aan een duurzame, goede toekomst. Jullie hebben zo pas het verhaal gehoord van Igor Tulevski, met alle nieuwe ideeën. Misschien daar nog een paar dingen over aanhalend. In Nederland is Sionsberg niet uniek. We hebben op meerdere plaatsen ziekenhuizen waarbij om een aantal redenen de toekomst in het geding is. Je ziet op heel veel fronten dat door technologie, door steeds hogere eisen, ook vanuit beroepsverenigingen van medisch specialisten, ja, de schaalvergroting ook in de zorg gewoon speelt. En ik ben nog maar vanaf oktober vorig jaar in dienst van de Friesland en vanaf april bestuursvoorzitter, maar natuurlijk wel afgelopen maanden veel meegekregen over het verleden. Wat ik nou juist zo mooi vond aan de opzet 1,5 jaar geleden, bijna 2 jaar geleden, was om te kijken of je zeg maar op een innovatieve manier, niet zoals het altijd was, maar op een innovatieve manier, nou juist een goede balans weet te houden tussen het decentraal, gewoon in de buurt, wat kan, en wat verder weg, wat gewoon ook niet anders kan. En ik kan in ieder geval zeggen dat wij daar echt aan alle kanten aan mee willen werken. En ik denk ook dat het kan. Jullie weten beter dan ik, tot en met de Tweede Kamer, tot en met de minister, iedereen kijkt ook naar Dokkum. Hoe doen ze dat met z'n allen? Hebben ze daar de mogelijkheden om van zo'n ziekenhuis een duurzaam nieuwe organisatie te maken die ondanks al die technologische ontwikkelingen en schaalvergrotingstendensen toch nou juist in de regio iets kunnen neerzetten, zodat mensen zo dicht mogelijk bij huis de zorg die je er kunt bieden ook werkelijk krijgen. Ik ben ervan overtuigd dat dat kan. Maar nogmaals, dat vereist ook dat de goede mensen op het goede moment met elkaar eraan gaan trekken. En wat ik afgelopen weken heb meegemaakt, heb ik daar in ieder geval alle vertrouwen in. Ik wil ook zeggen, heel eerlijk zeggen, ik ben de laatste die zegt dat de Friesland het altijd goed gedaan heeft. Ik denk dat ook wij vaak nog eens even in de spiegel moeten kijken, hoe is het allemaal gelopen? Ik hoop wel dat we inderdaad vanavond vooral met de toekomst bezig kunnen, maar weet in ieder geval dat ik me heel goed realiseer dat we, zeg maar, dat vertrouwen in de regionale zorgverzekeraar de Friesland, dat gewoon in het geding is. Ik hoop dat we, als we volgend jaar hier weer staan, dat in ieder geval gekanteld is, want daar ben ik in ieder geval van overtuigd. Natuurlijk, zorgverzekeraars zijn ook landelijk volop in opspraak. Ik denk nou juist dat Friesland een fantastische mogelijkheid heeft om met een regionale verzekeraar, die toch dicht bij de mensen moet staan, maatschappelijk verankerd, met ook een groot marktaandeel, dat die heel veel meer kan dan wanneer je als landelijke verzekeraar je met alle regio's in Nederland moet bezighouden. Ik snap heel goed dat ons dat bij veel mensen uit deze omgeving nog niet gelukt is. Ik ga er echt alles aan doen om dat in ieder geval te kanten, zodat wij gewoon weer de zorgverzekeraar zijn waar heel Friesland zich vertrouwd bij voelt en zich bij wil verzekeren. Misschien een laatste opmerking van mij nog. Het is een spannende tijd geweest. Gelukkig zijn we daar nu uit. We hebben intensief al met huisartsen, medisch specialisten, DC, CCN gesproken. Komende maanden willen we met elkaar gaan nadenken over hoe kunnen we nou huisartsen nog beter ondersteunen, zodat ze nog meer kunnen betekenen voor patiënten en vooral ook dat met de specialisten ernaast, dat we vooral hier blijven doen wat kan, dat we dat de komende maanden verder gaan uitwerken. En wat mij betreft op maat, wat past bij de zorgvraag die hier leeft, maar vooral ook wat past bij wat huisartsen nodig hebben en wat medisch specialisten kunnen bieden. We hebben ook vooraf gezegd, luister, we kunnen nu nog niet op alle vragen antwoord geven, want we gaan een aantal zaken de komende maanden gewoon met elkaar uitzoeken hoe dat het beste kan. Maar nu al wil ik in ieder geval toezeggen dat we hebben afgesproken dat eind maart, begin april, dan moet dat in grote lijnen klaar zijn, moet het afgerond zijn, dat we jullie dan opnieuw willen uitnodigen om gewoon duidelijk te maken dat we hier niet eenmalig, maar gewoon duurzaam willen bouwen aan de zorg waar jullie recht op hebben en de zorg waar we als zorgverzekeraar aan willen bouwen met
uiteindelijk het besef dat het niet gaat om de verzekeraar. Het gaat uiteindelijk om de artsen, de huisartsen, de medisch specialisten die jullie, als jullie zorg nodig hebben, van dienst zijn. En nogmaals, wij willen dat van harte faciliteren en ik hoop dat als we elkaar weer zien, dat we dan iets meer vertrouwen voor jullie hebben verdiend. Dank jullie wel. Goed zo, u weet al hoe het moet. U moet eerst even de coulissen in. Maar dank u wel, meneer Van der Hoek. We zien u zo meteen ook terug bij de vragenronde. Ja, dan de huisartsen in Noordoost-Friesland. Die hebben zich de afgelopen jaren ook al heel betrokken opgesteld bij de opzet van dat 1,5 lijncentrum en de toekomst van de Sionsberg. En die huisartsen die blijven natuurlijk de komende tijd ook een belangrijke rol spelen voor goede zorg in de regio. En namens de huisartsen is hier vanavond Dave van den Bremer en hij spreekt namens de 19 huisartsen van de huisartsengroep uit Dokkum en omstreken. En hij gaat u vertellen welke rol zij als huisartsen zichzelf voor de toekomst zien weggelegd. Mag ik u uitnodigen, Dave van den Bremer? Ik zeg u, maar ik ben een stuk jonger dan ik ben, maar toch, desalniettemin. Het blijft een u. Dankjewel voor het ja? compliment. Oké. Dames en heren, ik ben helaas niet zo begenadigd spreken als mijn 2 voorgangers, dus ik moet gebruik maken van een speakbriefje. Het is ook niet mijn core business om voor een publiek te staan. Maar zoals gezegd, Gerard, dankjewel. Mijn naam is Dave van den Bremer en sinds 2008 ben ik huisarts in Damboude. Ik ben daar begonnen als solist in een praktijk aan huis en mijn voorganger Jan Brandt, die had nog echt een huisartspraktijk oude stijl. U weet wel, groene kaart, 2 assistentes en vooral heel veel zelf doen. Heerlijk was dat. En zoals misschien voor velen van u het huisartsenvak nog steeds zou moeten zijn. In de tijd dat ik hier in Noordoost-Friesland begon, stond de Sionsberg nog goed aangeschreven. Het stond zelfs met een eervolle vermelding in de Elsevier. Maar sindsdien is er een hoop veranderd in het zorglandschap. Mijn solopraktijk aan huis werd in 2012 door omstandigheden een duopraktijk in de dorpskern van Damboude. Ik werk daar nu samen met Jelle Henstra, een heel team van assistentes, een praktijkondersteuner en een praktijkverpleegkundige. En wij werken met veel plezier aan het zo goed mogelijk organiseren van de zorg voor u allen. In de zorg moet je kijken naar schaalgrootte. Waar zit de optimale zorg voor zorgverlener en ook de optimale zorg voor zorgvrager? In de solopraktijk ben je redelijk kwetsbaar, maar in de hele grote groepspraktijk loop je het risico dat je uit beeld raakt. En het is niet zo dat ik in beeld wil zijn, maar ik vind wel dat voor mij mijn patiënt in beeld moet zijn. Het is niet zo dat ik alles zelf moet doen, maar ik wil wel de regie houden over de zorg die mijn patiënten krijgen. Als huisarts hebben we er de afgelopen jaren veel zorgtaken bij gekregen. Zoals de zorg voor diabetes, COPD, hart- en vaatziekten en ook de ouderenzorg. Buiten onze praktijk heb ik de afgelopen jaren ook de zorg binnen de muren van de Sionsberg zien veranderen. Als huisarts ben ik de afgelopen jaren betrokken geweest bij meerdere visitaties van verschillende vakgroepen. Heb ik samen met de postcommissie mee mogen denken over de vormgeving van de huisartsenpost in Dokkum. En sinds dit jaar heb ik samen met Thea Roersma en Marjolein Sulter zitting gehad in de onafhankelijke klachtencommissie van de Sionsberg 2.0. Ik vertel u dit om aan te geven dat ik niet alleen als huisarts werkzaam ben, maar ook probeer me betrokken op te stellen in het organiseren van de zorg hier in de regio. Naar mijn mening is het ook zo dat het nooit de zorg is die tekort heeft geschoten in Dokkum. Van dichtbij heb ik samen met u keuzes gemaakt zien worden die in mijn ogen niet anders konden worden geduid dan als afbraakpolitiek. Zo verdween het laboratorium, werd het net nieuw gebouwde acute diagnose- en opvangafdeling gesloten en verdween de verloskunde en kindergeneeskunde uit Dokkum. Marktwerking in de zorg of machtwerking in de zorg, het concurrentiemodel. Ik begrijp dat het misschien nodig is om kostenbeheersing te realiseren, maar ik denk niet dat het bijdraagt aan het organiseren van goede zorg in deze regio. Maar het feit ligt daar dat wij te maken hebben met marktwerking. De komst van DC en CCN en Zuidoostzorg naar Dokkum bekeek ik met argusogen. Mijn angst, we eindigen misschien met iets dat dan maar weer beter moet zijn dan niets. Na vertrek van Zuidoostzorg blijft er nu een sterke partij over. Met eigen belang, maar ook met zorgbelang voor deze regio. Ik denk dat het voor het evenwicht noodzakelijk is dat er tegenover die machtige zorgverzekeraar ook een krachtige zorgverlener staat. Het is mijn overtuiging dat juist in een kleine zorginstelling de zorg snel, goed
efficiënt en betaalbaar kan worden georganiseerd. Als huisarts heb ik, en ik spreek denk ik namens al mijn collega's, een zorgbelang. Wij willen de zorg voor onze patiënten zo goed mogelijk organiseren. Om goede zorg te organiseren heb je een team en teamwork nodig. Is het team te klein, dan dreigt overbelasting. Is het team te groot, dan dreig je uit beeld te raken. Laten we de zorg in Sionsberg 3.0 dichtbij, liefst verrassend dichtbij, organiseren als dat kan en verder weg als dat moet. Maar laten we vooral goede verbindingen leggen, zodat de patiënt niet te dupe wordt van getouwtrek tussen ziekenhuizen. Laten we voldoende diagnostische faciliteiten ter beschikking stellen aan de huisartsen, zodat we ook in de nacht, avond en het weekend niet naar Leeuwarden of Drachten hoeven doorverwijzen voor een simpel botbreukje. Laten we de laagcomplexe acute zorg nu eindelijk eens 24/7 in Dokkum organiseren. En heb ik het uiteraard nadrukkelijk niet over de hoogcomplexe zorg zoals hartinfarcten, CVA's en aortarupturen. Laten we de huisartsenbedden benutten zoals die bedoeld zijn. De huisarts blijft in beeld, ook als de meestal oudere patiënt tijdelijk moet worden opgenomen in een huisartsenbed. En laten we vooral ook zorgen dat tijdens dergelijke opnames er een goede samenwerking is tussen huisarts en specialist. Helaas is het zo dat er tot recent vooral over en namens huisarts werd gepraat, maar weinig met de huisarts uit de regio. Vanavond is de aftrap van een nieuwe speelronde en mijn advies is om in het belang van goede zorg voor deze regio de huisarts uit de regio in de lead te laten zijn. Ik dank u. De laatste. Namens de specialisten die hun praktijk uitvoeren in de Sionsberg is hij vanavond medisch specialist Jan Leendert Brouwer. En hij zal als vertegenwoordiger van de medisch specialisten uit de doeken doen hoe zij de toekomst van de polyklinische zorg zien in Noordoost-Friesland. Onder andere, maar mogelijk snijdt u nog meer thema's aan. Maar in ieder geval. Oké, nog een paar. Ja, denk het wel, hè? Ik zal een paar aansnijden. Ik maak nog iets bonter dan Dave, want ik maak gebruik van een tafeltje waar ik met blaadjes op leg om het dan voor te lezen. En een beetje lui aangelegd, nee, valt mee. Ik wil graag de organisatie bedanken dat ik nog de visie kan weergeven van de medisch specialisten. Het is kort dag, dus ik heb natuurlijk niet iedereen kunnen spreken, maar ik denk dat ik namens alle medisch specialisten toch wel het woordje kan doen. Ik zit er al 5 jaar in Sionsberg. En nou ja, goed, ik ben een van de specialisten die eigenlijk het hele proces een beetje heeft meegemaakt van dichtbij. Nou, wat een van de belangrijke dingen is dat we eigenlijk ook als medisch specialist wel zien dat er nieuwe tijden komen. En die leiden eigenlijk tot nieuwe vormen van zorg. Hè. Dat besef hebben we ook daadwerkelijk wel. En de noodzaak tot het anders organiseren van de zorg is ook niks nieuws voor ons. Eigenlijk komen er heel veel veranderingen die een rol spelen bij ons. En die komen steeds binnen via onze vakverenigingen. Dat is heel helder. En we hebben eigenlijk de laatste jaren nooit zoveel veranderingen gezien in de vergelijking met de jaren daarvoor. Dat is niet erg, hè, want dat leidt ook tot een goede zaak voor patiënten. Een van de dingen die ontstaan is dat de kennis van ziektebeelden, die is echt toegenomen de afgelopen jaren. En de komst van nieuwe technieken, waardoor we eigenlijk zien dat de diagnose veel sneller gesteld kunnen worden. Patiënten eigenlijk eerder en ook in een eerdere stadium nog een diagnose krijgen, nog voordat de ziekte, de pathologie zich helemaal heeft geopenbaard. Maar wat ook leidt tot kortere opnames, meer dagopnames in plaats van de lange opnames van het verleden. En dat we eigenlijk ook eerder en beter en sneller kunnen starten met behandelingen. Dus dat is een van de vele veranderingen. Nou, als ik even inzoom op de Sionsberg zelf, dan is het zo dat in Sionsberg specialisten werken uit Nijsmellingen en het MCL. En ook al eigen specialisten. Wat je eigenlijk ziet dat het een samenwerking is die al jaren bestaat. En Sionsberg bestaat sinds 1956. En eigenlijk zie je al sinds het begin dat de samenwerking tussen de specialisten in de Sionsberg heel goed is. En ik denk dat we onze waarde ook wel hebben bewezen in deze tijd. Wij hebben ons, om even iets dieper in te gaan op de medisch specialist, we hebben ons tegenwoordig verenigd of georganiseerd in het medisch specialist platform. En even om weer te geven hoe het normaal gaat bij medisch specialisten in Sionsberg. Wij spreken elkaar regelmatig, dat deden we voorheen in de medische staf, dat heet tegenwoordig medisch specialist platform. En daarin maken we afspraken. Een van de afspraken die we hebben gemaakt is bijvoorbeeld bereikbaarheid van specialisten, want na 5 uur
zijn we er dus heden ten dagen niet meer hè, als voorheen als ziekenhuis. Maar dat betekent niet dat de zorg en de informatie die wij geven, hè, bijvoorbeeld als een patiënt wordt opgenomen in een ander ziekenhuis, dat die zorg er niet beschikbaar is. Dus we hebben ook met elkaar besproken in het platform dat mocht er een patiënt worden opgenomen in een ander ziekenhuis, dat we ook beschikbaar zijn, dat er ook dienstdoenden zijn die daadwerkelijk beschikken over die informatie en die ook doorgeven in andere ziekenhuizen. Dat gebeurt wel via beveiligde systemen, et cetera. Maar er is daadwerkelijk na 5 uur wel iemand die zorgt dat de informatie wordt ontsloten. Nou, dat is een van de dingen die veel wordt besproken. Een ander voorbeeld is de complicatiebespreking die we daarin hebben, waarin we elkaar scherp houden. Van jongens, dit kan beter, dit kan veel beter en dit gaat al goed. En een van de andere dingen die het Medisch Specialist-platform doet is overleggen met de huisartsen. We hebben regelmatig een HASP, noemen we dat, een huisarts-specialistenoverleg. En in dat overleg praten we ook de huisartsen bij en de huisartsen praten ons ook bij over wat er goed gaat en wat er minder goed gaat. Ook over zaken rondom de medicatie, apotheek en de reeds bestaande samenwerking die al jaren aanwezig is, bespreken we ook. Dus de samenwerking tussen de specialisten in Sionsberg zelf is niet alleen al heel oud, maar met de huisartsen ook. Ik was er niet bij 60 jaar geleden, maar ik durf wel te zeggen dat sinds de start van Sionsbergen dat de samenwerking met huisartsen er al was. En dat heeft eigenlijk geleid tot hele korte lijnen. We weten ook precies wat we aan elkaar hebben. We zitten ook heel dicht bij elkaar. Zelfs al zitten de huisartsen verderop, dan zitten we nog bij elkaar, spreken elkaar regelmatig. Maar je ziet vooral in Sionsberg zelf, waar de huisartsen ook in huis zijn, om het zo te zeggen, dat als daar problemen moeten worden opgelost, dat we heel snel bij elkaar naar binnen lopen. Dat leidt tot hele sterke verbindingen. En dat is ook uniek aan de Sionsberg, durf ik wel te zeggen. Het is niet echt een hoogcomplexe organisatie, hoogcomplex gebouw waar iedereen in hokjes zit. Nee, het is gewoon eigenlijk je kunt een beetje vergelijken met een lokale kruidenier, in plaats van een enorm warenhuis met allerlei verschillende moeilijke afdelingen. En ik denk dat we er goed in zijn. Afgelopen jaren hebben we vele projecten gedraaid samen met huisartsen, ook gestart en die gaan nog steeds uitstekend. En ik wil er een aantal toelichten. Dat is een van die zaken is bijvoorbeeld de monitoring van patiënten met onregelmatige hartslag. Dat is iets wat we nu vooral vanuit de cardiologie doen, maar wat we steeds meer richting de huisartsen gaan brengen ook, wat Igor heeft uitgelegd. En dat is een mooi en innovatief project ook, waarbij patiënten eigenlijk op afstand worden gevolgd middels devices om te kijken hoe het met de hartritmestoornissen zit. En waarbij eigenlijk de patiënt op afstand blijft en op het moment dat ze echt hulp nodig hebben, contact kunnen nemen met de dokter of het callcenter waar weer een dokter aan vastzit en dan door wordt verwezen naar de juiste plaats. Dat betekent dat er onnodige bezoeken worden bespaard, maar ook dat voornamelijk patiënten op de juiste moment op de juiste plek terecht kunnen komen. Verder zien we dat er rechtstreeks verwijzing van huisartsen is voor de medische diagnostiek. Dus de echografie, maar bijvoorbeeld ook ECG's en diagnostiek bij DC. En dat leidt eigenlijk tot veel kortere wachttijden, omdat patiënten heel snel toegang hebben tot de diagnostiek. Dit leidt ook weer eigenlijk dat de vervolgbehandeling dicht bij huis plaats kan vinden en dat er eigenlijk snel geruststelling kan komen. Een van de andere zaken die eigenlijk al een paar jaar geleden is ontwikkeld en die steeds verder verbeterd is, een meekijkconsult, de chirurg op afstand. Waarbij huisartsen op Ameland bijvoorbeeld een fractuur vast kunnen stellen met een foto. Die kan worden beoordeeld in Sionsberg door de radioloog en de chirurg en de gipsmeester. En op afstand kan de patiënt worden geholpen, terwijl de patiënt niet eens in de buurt is. Een ander voorbeeld is incontinentie en bekkenbodemproblematiek. Die uitstekend ontwikkeld is. En meekijkconsulten door cardiologen. Ik kan eigenlijk nog vele tientallen voorbeelden noemen, zeg maar, die we eigenlijk hebben gerealiseerd. En ik denk dat het heel belangrijk is dat je realiseert dat er geen medische zorg is weggevallen. Maar in de hele tijd dat we eigenlijk die samenwerking hadden met de huisartsen, dat alleen verder verbeterd is. We zijn eigenlijk steeds meer hand in hand gaan werken. En er is natuurlijk een heleboel zorg geweest over een van de partners die is weggevallen de afgelopen periode. Maar ik wil je toch verzekeren dat de medisch-inhoudelijke zorg niet is veranderd in die tijd. Zeker niet zeg maar in de periode nu, daarna, waar mijn patiënten wel eens over hebben. Wat ik eigenlijk wil doen is kijken naar de toekomst. Wat is de wens van de medisch specialist nu? Ja, ik denk dat het niet een hele goede vraag is, maar ik denk wel dat de vraag is die gesteld moet worden.
En eigenlijk is daar een heel simpel antwoord op. Dat is eigenlijk dat wij echt daadwerkelijk de patiënt centraal willen stellen. En dat zegt ook iedereen en dat vindt iedereen. Maar ik vind echt dat we dat moeten doen. En mijn collega's ook met mij. Dus het betekent echt de patiënt centraal en niet de zorglevende organisatie eromheen. Die beslist voor de patiënt en voor de dokter wat er moet gaan gebeuren. Ik denk dat we prima in staat zijn als dokters om samen met de patiënten te kijken van wat de beste zorg is op de juiste plek. Wat ik wel wil toevoegen hieraan is dat een medisch specialist wil natuurlijk zoveel mogelijk. Hè. Dat zit in het aard van het beestje. Ik ben natuurlijk opgeleid om de meest complexe ziektebeelden aan te pakken en natuurlijk des te zeldzamer, des te mooier te vinden. Dat geldt natuurlijk niet voor alle medisch specialisten en ik denk ook niet op deze locatie in Dokkum. Het is echt niet zozeer dat we zoveel mogelijk hoogcomplexe zorg aan willen trekken. Nee, we willen juist zeg maar, zorg leveren voor die patiënt, maar wat ook zeg maar, voldoet aan de kwaliteitsnormen en ook de normen van onze vakvereniging en aan de kwaliteitseisen van de overheid die ons dat vertelt, zeg maar. En dat betekent dus ook dat er geen sprake moet zijn van cowboy te spelen, om zo te zeggen. Dus we willen ook absoluut niet patiënten hebben met hoog risico, complexe zaken die naar ons toe komen. Mensen met gescheurde aorta's, dissecties, dat vinden wij dat echt in een ambulance zo snel mogelijk richting een hoogcomplex ziekenhuis moet gaan, zoals de MCL of de UMCG. Wij vinden wel zeg maar, dat laagcomplexe zorg zoveel mogelijk naar ons toe moet komen. En dat is best wel, daar hebben wij best nog wel veel ons handen aan vol, om het zo te zeggen. Ik denk zelf dat als we kijken naar wat de wetenschap ons brengt en we maken gebruik van gezond verstand en die veilige zorg met de lijnen die ik net op omschreef, duidelijke kaders, dat we uitstekende zorg kunnen leveren in de regio als medisch specialist. Eigenlijk meer praktisch gezien denk ik dat een aantal dingen heel erg belangrijk zijn voor medisch specialist. Ene is de verbetering van de doorstroom van patiënten naar elders, naar het MCL, Nijsmellingen en het UMCG. Wat wij bemerken is dat als een patiënt met laagcomplex medisch specialistische zorg, dat is een raar woord, maar toch werkt het zo, bij ons komt en er wordt een diagnose gesteld. We maken een röntgenfoto, we maken een echo van het hart of we hebben de diagnose gesteld. En vervolgens gaat de patiënt naar een ander ziekenhuis voor behandeling. Dan moet het niet zo zijn dat de patiënt die in een ander ziekenhuis komt nog een keer de diagnostiek krijgt. En nog een keer een gesprek met een dokter. En nog een keer door die hele malle molen moet en 6 afspraken krijgt. Vervolgens krijgt te horen van ja, de diagnose was terecht. U krijgt een operatie. En na de operatie mag u over 3 weken weer terugkomen voor de controle. Ik denk niet dat dat een goede manier van zorg leveren is. Ik denk dat dat echt bovenaan moet staan. Dat als wij hier zorg leveren, lokaal zeg maar, in Sionsberg, laagcomplexe zorg, dat we moeten zorgen dat de diagnostiek perfect voor elkaar is. Dat we zorgen dat de patiënt goed wordt verwezen in het juiste centrum. Maar als hij in het centrum is, dat ook alleen dat plaats moet vinden en niet meer. Niet meer gimmicks. Ik denk ook dat zo'n centrum zich veel meer moet richten op juist het hoogcomplexe alleen. En dat laagcomplex, als dat al gebeurd is, dat stukje hoogcomplex, dat kunnen we prima hier weer opvangen. En vervolgens kan dat uitstekend weer door de huisarts gebeuren. Hè? En samen met de medisch specialist eventueel, of alleen, of in ieder geval na het maken van afspraken. Ik denk dat het een heel belangrijk punt is. Dat is iets wat ik ook van mijn patiënten hoor, en dat voel ik ook daadwerkelijk zo, dat dat echt een issue is waar iedereen zich ontzettend boos op maakt. En ik denk ook dat de zorg onnodig duur maakt. Een ander ding die wij als medisch specialist graag toch wel weer willen kijken of we een bijdrage kunnen leveren, is de laagcomplexe acute zorg. Zoals ik net al zei, is dat echt laagcomplexe acute zorg. Dat betekent niet dat we de eerste hulp willen inrichten. We willen heel graag de huisarts ondersteunen in zeg maar de patiënt met de botbreuk te behandelen, patiënt met een ritmestoornis te behandelen. Als die bij de huisarts komt, op de oude MSO zoals we het noemden, of de ADOA, dat wij als specialist kunnen ondersteunen. En dat we ook daadwerkelijk kunnen zeggen van oké, dit is laagcomplex, dit is medicijn wat je kunt krijgen en de patiënt kan eventueel naar huis. Of we zeggen van, dit ziet er niet goed uit, we bellen nu een ambulance, een patiënt moet nu op transport naar een hoger complex ziekenhuis. Ik denk dat ook iets is wat wordt gemist op dit moment. Dat heeft David Dick ook al een beetje genoemd. En dat hoor ik ook in gesprekken met huisartsen, maar ook met patiënten. Het is namelijk zo dat ik een heleboel patiënten heb met ritmestoornissen. En dat zijn laagcomplexe aandoeningen. En die komen bij me, komen bij de huisarts en die moet dan een beslissing maken, waar moet die patiënt heen? Worden vaak dan doorgestuurd naar de MCL, waar ze dan een aantal uren moeten wachten. Wat eigenlijk volgens binnen een uur had opgelost kunnen worden.
Nou, 1,5 minuut. Ja, 1 blaadje. 1 blaadje. Af en toe verzin ik er dingen bij, dus dan duurt het zo lang. Ja. Zonder blaadje doen. Nou goed, de laatste punt zeg maar, van de voorbeelden is eigenlijk de ondersteuning van consulten. Daar wil ik heel graag aan bijdragen. En de huisartsen moet dan wel plaatsvinden zeg maar, bij de huisarts zelf. En niet tussen 4 muren weer op een aparte locatie. Dan ben je eigenlijk weer een soort tweede polykliniek aan het bouwen. En nou, dat is niet het laatste puntje, we hebben gelogen. Het laatste puntje is eigenlijk dat we als specialisten heel graag ondersteuning willen bieden aan transmurale bedden. Daar is ook heel veel behoefte aan. Ik zie bij mijn eigen patiënten. Ik zie ook zeg maar, nu met Zuidoostzorg, met transmurale die bedden zijn ingericht. Die functioneren goed, moet ik zeggen. Dat betekent dat patiënten kortdurend kunnen worden geobserveerd daar. Kunnen we daar liggen met laagcomplexe zorg. Ik heb bijvoorbeeld mensen met hartfalen. Die kunnen prima 1-2 dagen liggen. Je helpt ze uitstekend mee. Ik denk dat wij dat uitstekend kunnen als specialisten. Kortom. Dan sla ik echt zo'n stuk over, hè? Laat dit de aftrap zijn, zoals Bert van Hoek ook al zei, voor eigenlijk een vervolg. Waarin we over een aantal maanden elkaar de hand kunnen schudden. En kunnen zeggen van nou, de zorg die beloofd is en die ook noodzakelijk is hier, die is geleverd. En ik durf de belofte ook te doen aan de bevolking dat wij de juiste zorg kunnen leveren met de huisartsen. Ik durf ook te zeggen dat we op dit moment een hoogstaande kwaliteitsniveau hebben. Ik vind ook dat we zo georganiseerd zijn dat de kwaliteitsregels dat die goed worden toegepast. En dat met vol vertrouwen kan worden gekeken naar de toekomst van Sionsberg. Mooi, dank u wel. Dank u wel, Jan-Leendert Brouwer. U bent een kleine smokkelaar, hè? Ja. Goed, mooi, dank u wel. Ja, hier op de voorste rij zitten een aantal partijen die vanuit hun eigen rol zich ook heel erg betrokken voelen bij de Sionsberg en de toekomst van het ziekenhuis en de zorg hier in de Noordoostelijke regio. En ik zou ze even willen vragen naar voren te komen. Ik stel ze aan u voor. Komt u even in het licht staan, dan kan iedereen u in de zaal goed zien. En dat is mevrouw Pietje de Graaf, wethouder van Dongeredeel. Esther de Vrij, directeur van Zorgbelang Friesland. Michiel Schrier, gedeputeerde van de provincie Friesland. En Gerus Cornelissen van Stichting Red de Sionsberg. Komt u even om mij heen staan. Dan kom ik tussen u in staan. Ja? De 2 dames, ja, nou ja. Bedenkt u zelf maar een tafelschikking. Ja, zo is het goed. Nou, ik begin even bij de wethouder. En ik kind jou net onder om de vraag in het Nederlands te stellen, door het even niet Fries. Mevrouw de Graaf, u bent een wethouder van Dongeredeel. Nou, dat is natuurlijk een hele soort gebeurtenis rondom de Sionsberg. Maar ze willen nou weer vooruit. Zeg jou nou weer wat perspectief voor goede zorg in de Noordeesthoeken van de provincie? Ja, dat heb ik eigenlijk altijd wel jongen. Ik 2 verlien. Toen we hier maar ik ben er weer in, maar toen we de regioplan aanberen van dit is wat wij willen, dit is wat de regio wil. En daar toen ik de 3 partijen en ik op instepten. Het is spijtig dat het nou zo is, maar in elk geval ben wij hartstikke wijs dat we toch weer die troost uitmaken. Dat de mensen dus de schouders er weer onder zetten. En ik ben heel blij met die belutsenheid. Maar ook het innovatieve karakter wat je neemt waar. Want dit is vanzelf wel, waar wij dus nou op wachten. En dat we nou ook maar verder moeten. En ik hoop dat we de komende 3 hier dit in elk geval uitbouwen kunnen. Ja. En heb je er wat vertrouwen in? Zat de plan en de ideeën er nou liggen? Als ik deze mensen nou zou beluisteren en de belutsenheid die ze hebben en de drive die ze hebben, dan heb ik er wel weer vertrouwen in. Ja. Mooi. Oké. Ging ik even naar de borvrouw aan de andere kant. Esther de Vrij, directeur van Zorgbelang Friesland. Klopt. Ja, er zijn hier heel veel organisaties die het initiatief hebben genomen tot deze avond. Ja. Maar Zorgbelang Friesland hoort er niet bij. Hebben jullie daar een reden voor? Nou, wij vinden het heel belangrijk dat deze avond er komt. En dat ondersteunen wij ook van harte. En daar hebben we ook gewoon wel aan bijgedragen. We hebben ook aangegeven al eerder, ook samen met de gemeente en met de provincie, dat wij het belangrijk vinden dat er openheid en transparantie komt over wat staat er nou te gebeuren in 2017. Dus deze avond juichen wij alleen maar toe.
Wat wij niet gedaan hebben, is wij hebben niet onder de advertentie onze naam gezet. Nee. En dat had te maken met het woord duidelijkheid, dat de duidelijkheid gegeven zou worden. En op dat moment hadden wij die duidelijkheid nog onvoldoende. En daar is denk ik vanavond weer een hele mooie aanzet toegegeven. Dus het initiatief ondersteunen wij van harte. We hebben alleen onze naam niet onder de advertentie gezet. Nee. En jullie blijven een beetje een luis in de pels. Zeg maar als Nou ja, belangenbehartiger voor de cliënten en de patiënten. Ja, dus jullie willen ook een beetje de handen vrij houden wat dat ja, betreft. En in Noordoost-Friesland doen wij dat en dat doen wij in de hele regio Friesland. En dat blijven we ook de komende tijd blijven we dat ook doen. Mooi, dankjewel. Wilt u even wisselen met uw buurman? Ja, natuurlijk. Ja? Mooi. Goeiedag. Michiel Schrier, gedeputeerde van de provincie Friesland. Ja, jullie zijn natuurlijk als provinciale overheid, zitten jullie wat meer op afstand. Ja. Maar jullie voelen natuurlijk ook betrokkenheid bij zeg maar een goede zorg in Noordoost-Friesland. Als u zo naar de verhalen van vanavond beluistert, heeft u dan het idee van nou, dat gaat weer de goede kant op? Ik hoop dat het de goede kant op gaat. En inderdaad, we hebben als provincie geen wettelijke taak of rol eigenlijk in dit hele geheel. Maar wat je wel ziet is dat wij in het coalitieakkoord ook hebben gezegd van ja, wij vinden het belangrijk dat die bereikbare en goede zorg overal in Friesland is, ook in Noordoost-Friesland. En in die zin willen wij ons heel graag daarvoor inzetten. En dat doen wij dus een beetje op de achtergrond. Ja. Maar en zorg is ook een van de dingen, als je mensen vraagt wat is belangrijk in jouw leven, dan is zorg vaak nummer 1, 2 of 3. Wel heel hoog daarop ingeschaald. En als wij daar iets aan mee kunnen betekenen, dan doen wij dat ontzettend graag. Ja, oké. U zegt van wij willen daar op zich wel een rol in spelen, maar natuurlijk ook op zekere afstand. Welke rol ziet u dan voor de provincie weggelegd in deze zaak? Nou, je kan toch, we hebben wel gesproken met de verschillende partijen. En dat zijn rollen die je kan opnemen. Je kan mensen bij elkaar brengen. En ik ben heel enthousiast over wat ik net gehoord heb. Maar ik denk dat het ook belangrijk is dat het niet alleen zenden is vanavond van de zorgverleners en de zorgverzekeraar. Maar dat ze ook vanavond gaan luisteren naar de mensen die hier wonen. Ja. En die verhalen ook meenemen en betrekken in de plannen die ze gaan maken. Ja, dus het is hoog tijd voor die vragenronde. Ja. Mooi, bedankt. Dank u wel. Wilt u ook nog even wisselen samen? Ja? Gerus Cornelissen, voorzitter van stichting Red de Sionsberg. Nou, u kreeg al een enorme veer vanavond hè, van Tulewski. Ja, dat had ik niet verwacht op zich natuurlijk. Nee, oké. Maar, nee. Ja. Ja. Het is gebeurd. Bedankt in elk geval daarvoor. Ja. We hebben ons ook niet aan de kant laten zetten. Dus we gaan door voor de goede zorg hier in de regio. Dat regioplan, wat opgesteld is in 2015, januari 2015, dat is voor ons echt het uitgangspunt voor de zorg in deze regio. Die zorg dichtbij, laagcomplexe zorg is al vaker genoemd, dat moet kunnen. En die verzekeraars moeten dat met elkaar hier mogelijk maken. En ik noem bewust verzekeraars, daar heeft er wel een hele grote rol in natuurlijk. Maar ik denk dat die wat op afstand moeten blijven. Momenteel is ook volop in beweging. Dat we zeggen van ja, die verzekeraar moet wat meer uit die behandelkamer. Nou, eigenlijk vind ik, en dat komt vanavond eigenlijk wel naar voren, als je de specialisten, de huisartsen hoort, laat die het met elkaar maar regelen, die zorg. Volgens mij komt het dan helemaal perfect voor elkaar en die verzekeraar die moet vooral zorgen dat hij die zorg inkoopt en de partijen de gang laat gaan. Red de Sionsberg is een van de initiatiefnemers van deze avond. Ik zag jullie naam ook in de advertentie staan, de uitnodigingsadvertentie. Waarom hebben jullie daar zeg maar het besluit toe genomen? Nou, kijk, we hebben in ieder geval de advertentie ondersteund, het initiatief ondersteund. Wij weten dat er kwalitatief goede zorg, wat vanavond ook is uitgesproken, wordt geboden in de Sionsberg. Dat had ook veel meer kunnen zijn op dit moment. Daar zijn we ook van overtuigd. We horen dat er gebouwd gaat worden aan nog meer dingen. Daar zijn we heel blij om. En we hopen ook zo snel mogelijk dat zeg maar het ziekenhuis, ik noem het nog even ziekenhuis, het innovatieve ziekenhuis Sionsberg, straks op die sterkte is die we eigenlijk al in dat regioplan zagen staan. Ja. Jullie bemoeien als zeg maar, zeer betrokken burgers tegen het ziekenhuis aan en goede zorg hier in Noordoost-Friesland. De geluiden die u vanavond heeft gehoord, stemt u dat in zekere zin tot hoop? Jazeker. Ik heb vertrouwen met name in de ondernemers gekregen in de afgelopen jaren. De medisch specialisten, de huisartsen, die willen met elkaar daar iets goeds neerzetten. Dat vind ik heel belangrijk. Dat steunen wij op zich van harte. We volgen ze wel nauwlettend, want wij vinden wel dat dat snel genoeg weer op een goed niveau moet komen. Oké, mooi. Dank u wel. Dank u wel voor uw korte toelichting. Alle vier hartelijk dank. Jullie mogen weer plaatsnemen op de voorste rij. Dank jullie wel. Ja, ik leg even de microfoon aan de kant, want ik moet nu even vertellen hoe het hier straks allemaal in zijn werk gaat.
Ja, er is gelegenheid tot stellen van vragen aan u. Door u. En ik leg u even uit hoe dat gaat. Dat doe ik zo meteen, nadat ik de mensen heb geïntroduceerd aan wie u die vragen kunt stellen. Dat ga ik nu doen. En dat zijn de sprekers van zojuist, die kunnen weer even naar voren komen. En er komen nog een aantal andere mensen bij staan. En die ga ik even bij u introduceren. Dat zijn Gerrit Korporaal en Theo Frank, allebei huisartsen in Dokkum. En Rob Blanken, dermatoloog van de Sionsberg, ook werkzaam in het MCL. En Sharon Muller, chirurg in de Sionsberg en ook werkzaam in Nijsmellingen. Ja, nu staat u mag allemaal op het podium gaan staan en een plekje achter de beide staattafels vinden. Er zijn 6 microfoons. U bent met uw 8. Dat betekent dat u niet moet gaan vechten om de microfoon, maar dat u dat eerlijk moet delen met z'n allen. Dan staat u in ieder geval al klaar. Ja. En voor de mensen die de live-uitzending volgen van RTV Noordoost-Friesland, u kunt ook vragen stellen, dat kunt u doen via Twitter. U moet ervoor gebruiken de hashtag Sionsberg. En dan kunnen wij op de Twitterfeed hier achter op het scherm zometeen zien welke vraag u stelt. En dan gaan we kijken of we die vraag gaan voorleggen aan de panelleden hierachter. En mocht u in de zaal een vraag hebben, dan zou ik u willen verzoeken even te gaan staan of uw hand op te steken. Dat is dan voor ons het teken om met de microfoon bij u te komen. Want het is wel handig om het even via de microfoon die vraag ook te stellen, zodat het voor iedereen goed hoorbaar is. En dan zou ik ook graag even willen dat u, voordat u uw vraag stelt, even uw naam noemt. En of u hier op persoonlijke titel bent of dat u hier namens een organisatie aanwezig bent. Nou, en mocht u vanavond in dit komend uur niet de vraag willen stellen, maar dat liever in een kleinere setting willen doen, dat kan zo meteen na afloop van deze bijeenkomst. Er zijn mensen aanwezig van onder andere Zorgverzekeraar de Friesland, gewapend met een badge op de borst en aan hen kunt u ook uw vragen kwijt. En u kunt het ook nog doen per e-mail en daarvoor moet u het e-mailadres vraag@sionsberg.nl moet u gebruiken. Nee, het staat niet achter op het scherm. Ik herhaal het zo meteen nog een keer aan het eind van de avond. Nou, tot zover. Wie mag ik de gelegenheid geven? Hier in de zaal. Niemand? Ja. Steekt u maar even de hand omhoog, dan inventariseren we even. U daar en u mevrouw heeft zo meteen een vraag. En wie nog meer? Nee, meer niet? Nou, dan komt Vinnie even naar u toe. Zegt u het maar. Mijn naam is Klaas Wiersma. Ja hoor, hij doet het. Mijn naam is Klaas Wiersma. Ik kom namens mijn vrouw. Dus niet een organisatie, maar namens mijn vrouw. Ah. Ik heb een vraag aan die meneer die het meest links staat. De heer Tuleski. Ja, de naam ben ik kwijt. Ja. U had het over zorg voor chronische zieken. Hoofdzakelijk gemonitord thuis. Dan krijgt u een melding in het systeem. Wie pakt die melding op? Is dat een specialist of is dat een telefoniste die de vraag doorspeelt? Onze ervaring is als je de huisartsenpraktijk belt en je wilt de huisdokter spreken, dan krijg je eerst een telefoniste. En die vraagt je het hemd van je gat. Mens, ik wil de dokter. Hoe gaat dat in uw plan met de chronische zieken? Een direct antwoord of krijgt u ook via eerst tekst en uitleg? Meneer Tuleski. U krijgt antwoord van mij, direct. Een hele goede vraag, terechte vraag. De microfoon doet het niet. Wilt u even kijken of het knopje aanstaat? Ik heb nummer 2 genomen, nummer 1. Doet hij het? Ja, die doet het. Ja. Hoort u mij? Ja. Okay. Kijk. Ja, gaat uw gang. Ja. Hele goede vraag, terechte vraag. Wat ik zei, het is heel belangrijk dat de juiste vraag door de juiste mensen wordt beantwoord. En er zijn ook verschillende soorten vragen. Chronische zieke mensen hebben een heleboel vragen. En dat kan gaan over, ik heb nu een klacht, of ik ben vergeten om medicijn in te nemen. Of wat staat op het doosje, of er zijn een heleboel verschillende vragen. Niet voor elke vraag
is de dokter nodig. Want dat maakt de zorg ingewikkeld en onnodig duur. En dat willen we niet. Dus de kunst is dat elke vraag door de juiste persoon wordt beantwoord. En wij zijn van mening dat het systeem die wij opbouwen in staat zou zijn om te, in goed Nederlands, escaleren en descaleren. Dus afhankelijk van het gewicht van de vraag, wij zullen in staat zijn om de juiste persoon aan de lijn te krijgen. Dus als vraag een specialist antwoord nodig heeft, wij hebben een netwerk van specialisten die 24/7 bereikbaar zijn om dit soort vragen te beantwoorden. Maar wij zijn van mening dat de meeste vragen kunnen beantwoord worden ook door een huisarts die ook aanwezig is, ook de verpleegkundige en vaak ook door het systeem zelf. Wat we ook willen is, wij gaan een zelflerend systeem hier toepassen. Wij zijn in gesprek met een paar grote bedrijven die dit soort systemen kunnen bouwen, waar de dokter van tevoren een paar stappen kan voorspellen, hè? Want dat is, chronische zorg is vaak ook voorspelbaar. Wat gebeurt als meneer De Wit ritmestoornissen krijgt, of gewicht toeneemt, of de suiker naar 10 loopt. Dus wij als artsen weten ongeveer wat te verwachten staat. En het is essentieel dat wij de juiste instructie geven aan de persoon die achter de telefoonlijn staat, om de juiste antwoord te geven. Dus in principe krijgt u altijd de antwoord die past bij de vraag. Oké, is uw vraag zo voldoende beantwoord? Ja, kunt u daar iets mee? Ja? Oké. Gaan we naar mevrouw hiervoor. Ja, u was het. Zegt u het maar. Ik ben Bartje Mulder, lid van de actiegroep Red Zielsberg. Ik heb een vraag voor de huisartsen. En die is, hebben de huisartsen vertrouwen in de toekomst van de Zielsberg? En zijn de plannen zoals die er nu liggen voor jullie werkbaar? En dan wie stelt? Want er zijn 3 huisartsen. Nou, zal ik een keuze voor u maken? Alle drie, hè? Ja, dat snap ik. Nou, dan ga ik... Prima. Ik ben Theo Frank, ik ben huisarts hier in Dokkum. En ik zal proberen in ieder geval uw vraag te beantwoorden. Dat is een goede vraag. We hebben de afgelopen 2 jaar ook natuurlijk ons heel erg ingespannen om eigenlijk weer een voorziening in Dokkum te krijgen na het faillissement. We moeten even denken, van er was toen niks meer. En er moest toen eigenlijk van begin af aan moest alles weer op worden gebouwd. Met de eigenaren die toen het hebben overgenomen, hebben we natuurlijk ook moeten leren omgaan. Specialisten kennen we natuurlijk al voor een groot deel. En langzaam maar zeker hebben we het vertrouwen gekregen dat we met de nieuwe eigenaren weer een hele kwalitatief goede zorg, aanvullend aan onze huisartsenzorg, geleverd hebben. Er zijn nog wel wensen, die zijn net ook genoemd, ik ga ze niet allemaal herhalen. Maar wij hebben het vertrouwen erin dat we onze wensen, dat er nu naar geluisterd wordt. Dat die wensen ook aansluiten bij wat in het regioplan staat, waar we met z'n allen ook flink aan gebouwd hebben. En we denken eigenlijk dat we in de komende maanden dat gaan concretiseren. En ik wil ook eigenlijk iedereen uitnodigen om over 3 maanden, 3,5 maand, ook weer hier te komen, om te kijken wat er van gerealiseerd is. De gedachte van het moet eigenlijk veel sneller, denk ik van, ja, het zou mooi zijn als het sneller komt, maar het moet ook zorgvuldig. En wat wij ook heel belangrijk vinden, het moet toekomstbestendig zijn. We hebben er niks aan als we nu iets opzetten wat over 5 jaar weer niet haalbaar, zinvol blijkt te zijn. Onze regio kenmerkt zich door een relatief grote hoeveelheid oudere mensen, senioren. We merken ook dat mensen steeds langer thuis blijven en het aantal mensen, kwetsbare mensen die thuis blijven wonen, dat zal ook in de toekomst alleen nog maar stijgen. Waarmee de druk op voorzieningen zal toenemen. En nou, we werken er ook met de specialisten, ook met Zuidoostzorg, met iedereen, werken we er heel hard aan om die opvang en die zorg ook te bieden. En zo dicht mogelijk in de buurt. En daar waar het gaat om hele hoogcomplexe dingen, ja, daar zullen we goede afspraken, trouwens die zijn er wat huisartsen betreft met MCL en met Nees-Mellingen, die zullen we moeten borgen. Mooi. Dank u wel. Is dat een antwoord op uw vraag? Ja, mooi. Een lang antwoord. Nee. We blijven het even via de microfoon doen, mevrouw. De vraag is of het voor ons werkbaar is. Nou, voor ons is het prima werkbaar, omdat 85% van alle zorgvragen die kunnen door de huisarts zelfstandig worden afgehandeld.
En wij zijn in Dokkum al zo'n 12 jaar heel innovatief bezig door als huisartsen heel dicht op specialisten te werken, fysiek, maar ook qua afstand voor communicatie. Dus die werkbaarheid die was er altijd al en daar hebben we ook geen enkele twijfel of het ook niet, dat het niet werkbaar meer zou worden of zijn. Nee. Oké, dank u wel, meneer Frank. Wilt u even aan uw buurman de microfoon doorgeven? Dat is uw collega Corporaal, ook huisarts in Dokkum. Klopt. Ja, en heeft u nog iets toe te voegen aan de heer Frank? Of nieuw inzicht of misschien of waar u bij een nuance of waar u het met hem oneens bent? Dat kan natuurlijk ook. Geen nieuwe inzichten, misschien nog een korte samenvatting. In de tijd dat zeg maar, het ziekenhuis dreigde weg te gaan, toen het faillissement kwam, toen hebben wij al heel duidelijk de vraag gekregen als huisartsen van goh, wat heb je nu nodig in de nieuwe situatie die ontstaat om als huisartsen goed je werk te kunnen doen. En toen hebben wij als hele Hagro huisartsengroep in Noordoost-Friesland ons beraden en wat vinden wij belangrijk voor de toekomst. En toen hebben we eigenlijk heel duidelijk een aantal kernpunten benoemd die voor ons van groot belang waren, prioriteiten benoemd. En om die nog een keer heel kort samen te vatten, ze zijn ook terloops in alle besprekingen vanavond geweest, maar een van onze eerste punten was een dichtbije schil van polyklinische zorg, laagcomplexe zorg van specialisten is voor ons erg belangrijk en ook denk ik wij voor onze patiënten, voor nabijheid, ook voor service, erg belangrijk. Nou, we kunnen zeggen, die is volop gerealiseerd de afgelopen 2 jaar. En daar zijn we ook heel erg blij mee. En ook de specialisten, de consulenten van andere ziekenhuizen, die hier al jaren werkten. Wij zijn heel blij dat die bijna allemaal ook weer hun taak, hun polykliniek, hun vakgebied hier hebben voortgezet. Dat is iets waar wij als huisartsen heel positief over zijn en ook heel veel vertrouwen in hebben en ook de kwaliteit ervan. Andere punten die wij erg belangrijk vonden, dat was dat wij als huisartsen volop mogelijkheden hielden om als huisarts diagnostiek te doen. Met de komst van het diagnostisch centrum en alle samenwerking erin, hebben wij daar weer volop gebruik van kunnen maken. En dat is voor ons ook een hele positief vertrouwend voor de toekomst, voor ons als huisartsen, om ons vak goed uit te kunnen oefenen. Dat wij zelf vanuit onze eigen praktijk heel veel aanvullende diagnostiek kunnen doen, waarvoor een patiënt dan niet verwezen hoeft te worden naar de tweede lijn. Mooi. Dank u wel, meneer Corporaal. Ja, we moeten het even wat, weet u wel, dan houden we ook een beetje dynamiek vanavond. In dit, ik ga eventjes naar de Twitterfeed, want er komen nu ook vragen binnen via de Twitter. Eventjes kijken. Anja Cornelissen, die stelt een vraag aan de Friesland, aan Bert van der Hoek. Wanneer kunnen we geboortezorg terugverwachten in onze Sionsberg? Zijn er al gedachten over, meneer van der Hoek? Ja, dit is wat voor de kenners plan Kremer heet. Er is door Jan Kremer, gynaecoloog uit Nijmegen, is daar onderzoek naar gedaan. En wat ons betreft gaan we dat gewoon invoeren. Dat is een van de zaken die we komende maanden met huisartsen en medisch specialisten gaan bespreken. Het lijkt erg van belang om juist dat soort zorg dichtbij te hebben. Even los van het feit dat landelijk, zeg maar, ten aanzien van de bevallingen, er steeds meer sprake is van dat dat wat grootschaliger gebeurt, vanuit ook normen van de beroepsvereniging. Maar alle voor-, nazorg, noem maar op, dat zou gewoon dichtbij moeten kunnen plaatsvinden. In de Sionsberg bijvoorbeeld? In de Sionsberg. Ja, maar bevallingen zouden dan in een ander ziekenhuis moeten plaatsvinden? Nou, dat is in ieder geval vanuit de beroepsgroep en ook vanuit verloskundigen is dat wel de trend. Maar nogmaals, dat soort zaken, die moeten we volgens mij gewoon hier bespreken. Hoe kan het kwalitatief veilig, hoogstaand en ook uiteindelijk duurzaam vanuit betaling, vanuit de financiering geregeld worden. En nogmaals, dat is mooi dat we daar eendrachtig aan willen samenwerken de komende maanden. Oké, mooi, dank u wel. Gaan we nog eventjes naar een andere vraag. Wanneer weer 24/7, dat is waarschijnlijk het klokje rond, in de Sionsberg bereikbare spoedzorg? Wie kan daarop reageren? Ja, Tuleski. U moet goed in de microfoon praten. Ja. U heeft vanavond niet zeg maar nou, u weet wat ik bedoel. Het is niet een gelukkige... Kijk, deze staat daar. Ja. Ik hoop het snel. Wat we tot nu toe geleerd hebben is dat een
klassieke spoedeisende zorg in deze regio is niet kwalitatief goed te exploiteren. En we willen met z'n allen wel goede zorg hebben. We willen wel met z'n allen weten dat als we ergens naartoe gaan, dat we wel krijgen waar we voor naartoe gaan. En dat is goede zorg. Wat we wel van plan zijn, is om hier een zorg 24/7 te bieden die anders is. Dat wil zeggen dat mensen kunnen zich hier melden voor alles wat niet levensbedreigend is. En dat klinkt weinig, maar ik kan jullie vertellen dat het meer dan 95% is. Ik heb een recent analyse gedaan van de aanmeldingen in VUMC en AMC, dus de hoogste collectieve zorg die wij in Nederland hebben bij elkaar. En u zult versteld staan kijken als ik u vertel dat in deze ziekenhuizen op de eerste hulp 80% van de mensen die daar komen, komen lopend. 20% komt op brancard en van de 20% op brancard maar 2 tot 3% is echt spoedeisend. Dus dat moet u even onthouden. Meneer Tuleski, Ja, kunt kijk. u inzichtelijk maken voor ons allemaal welke spoedzorg dan straks wel eventueel in de Sionsberg 24 uur per dag geleverd wordt en wat bijvoorbeeld niet? Heel kort samengevat, alles wat niet levensbedreigend is, gaan we leveren. Dat hebben we altijd zo gedaan en dat gaan we ook blijven doen. Dus alle breuken, val, heupklachten, pijn op de borstelonginfarct, ritmestoornissen. Dus het grootste gedeelte van de klachten en vragen zullen we in staat zijn om te beantwoorden. Ik kan u niet beloven wanneer dat we elkaar gaan krijgen, want het is een enorme logistieke uitdaging. Moeten we de minister meekrijgen, de inspectie meekrijgen, de zaak op orde krijgen, maar dat is ons streven. Oké, mooi. Dank u wel. Wie nog meer in de zaal? Ja, u daar. Ja, mevrouw, eerst. Even heel kort aanvullend vraagje. Is dat een gedragen idee van dat we die kant op gaan? Oké. Van alle partijen die hier aanwezig zijn? Bert van der Hoek van de Friesland. Ik snap de vraag. Nee, maar als er iets zeg maar wel in het geding is geweest, ook afgelopen jaren, is het natuurlijk die spoedzorg. Nou, ik denk dat Igor, die heeft er natuurlijk veel meer verstand van dan ik. Kijk, ik denk dat we daar wel reëel in moeten zijn. Als je kijkt naar de eisen die worden gesteld vandaag de dag aan voorzieningen, aan deskundigheidsniveau, noem alles maar op. Dan moet je reëel zijn, dan kan niet alle spoedzorg hier, waar we onlangs over gesproken hebben met Igor. En we hebben gezegd, we staan open voor alle innovatieve ideeën. Waar we ook gesproken hebben met de huisartsen. Geef ons in ieder geval diagnostische mogelijkheden tot 1 uur wel of 's avonds. Dan hebben we de bulk van alle spoed. Hebben we. Dan gaat het niet even om die enkele per nacht, maar echt dan hebben we de bulk. Die kunnen wij relatief eenvoudig oplossen en daar gaan we het de komende maanden over hebben. Maar spoedzorg bijvoorbeeld op de intensive care, dat zou niet mogelijk zijn. Maar die vraag, kijk, die kan u beter aan de professionals stellen. Want het gaat niet zozeer, dat denken mensen wel, dat het bij die verzekeraar om het geld gaat. Maar je zit ook met veiligheid en met kwaliteitsnormen, die vaak door de beroepsverenigingen zelf worden opgesteld. Dus wat mij betreft is, als het haalbaar is om dat decentraal te doen, dan staan wij overal voor open. Oké, dank u wel. De heer Frank of Dave van den Bremer eventjes? Ja. Oké, de heer Frank. Ja, nou, ik sluit daarbij aan. We hadden in Dokkum sinds een jaar of 12 een medische spoedopvang. En dat was eigenlijk de eerste in Nederland, was heel innovatief. Waarbij de huisartsen samen met de specialisten een loket hadden. 1 loket voor 24 uur opvang voor mensen met een niet levensbedreigende aandoening. Hoe wij het achter dat loket hadden geregeld, dat was ook uniek. Omdat we met de specialisten allemaal protocollen hadden opgesteld. Die de veiligheid ook moesten garanderen. En daar waar we heel trots op waren, is dat we in een hele korte tijd, ook als huisarts samen met specialisten die mee konden kijken, meestal binnen een paar uur precies wisten waar een patiënt heen kon. Of terug naar de huisarts of naar de tweede lijn. 85% konden we zelf doen, 15% ging door naar onze collega's iets verderop. Dat concept dat is dus al helemaal uitgewerkt, dat ligt er ook. We moeten constateren dat buiten kantoortijden dat er heel veel vraag is naar spoedzorg tussen 5 uur 's middags en 11 uur 's avonds. En dan, op grond van onze jarenlange ervaring, wordt het echt heel stil in Dokkum. En dat betekent dus dat als je 's nachts ook acute of 24 uur zorg voor aanlopers wil garanderen,
dan betekent het dat je eigenlijk zit met een probleem voor de continuïteit op de lange termijn. Het is bijna niet vol te houden. We hebben ook nu de laatste 2 jaar ervaring opgedaan met dat er wel een huisarts aanwezig is, maar die alleen maar spoedvisites rijdt. En eigenlijk hebben we daar nu veel ervaring mee opgedaan en vinden we dat dat een veilige constructie is. Met andere woorden, is er toch een spoedgeval voor met name chronische mensen of dat er toch iets ergens aan de hand is, wordt er een spoedvisite door de huisarts gereden en kunnen we de patiënt met een ambulance, die is ook altijd dichtbij, opnemen in MCL of nestmelding. Mooi, dank u wel. Ga even naar de medisch specialisten. Wie van de medisch specialisten wil even reageren op de vraag van burgemeester? Ik wil wel reageren hoor. Ja. Probeer maar. Test. Ja. Ja. Ik sluit me daarbij aan. Een van de belangrijkste punten is volume. En voor ons is dat ook de kwaliteit die we kunnen leveren als medisch specialist. En je wil niet dat je hele zeldzame gevallen maar enkele keren per jaar ziet. Dat gaat dus niet werken. Verder hebben wij, zoals al gezegd, in de nacht, we hebben het een keer bekeken, 1 à 2 patiënten per week of zo die tussen 11 en 7 uur komt. Dus dat is eigenlijk veel te weinig om continu een spoedeisenzorg open te houden, moet het niet. Maar tot 11 uur is het prima te exporteren en ook veilig te doen, denk ik. Wel met de voorwaarde bepaalde hoogcomplexe zorg ons ziekenhuis voorbij gaat, of onze zorginstelling moet ik zeggen. Ik denk dat het een hele belangrijke is om ons te realiseren. Maar volgens mij staat er niks meer in de weg om dat samen met de huisarts op te tuigen. Oké, dank u wel. Heel kort nog. Ja, heel kort. Ik denk dat we hebben een regio van 126.000 inwoners en ik denk dat het voorkomen van klachten, dus ook spoedeisenklachten in dit gebied, is niet anders dan de rest van Nederland. Het feit dat hier bepaalde tijdsverschillen zijn geweest, dat drukte minder is na een bepaalde tijd, is omdat andere issues zijn geweest. Niet dat mensen hier niet na 11 uur even ziek worden als de rest van Nederland. En daar gaan we ook naar kijken. Oké, dank u wel. Burgemeester Waanders, is uw vraag zo voldoende beantwoord? Ja? Voorlopig wel. Voorlopig wel. Mooi. Maar u blijft op het vinkertouw zitten, snap ik wel. Ja, hier nog voor was ook een mevrouw. Ja, u daar. Ja. Gaat dat zo? Ja. Oké. Goeiedag, ik ben Carla Eickhout, voorheen werkzaam in Sielsberg. En met een persoonlijke titel heb ik de vraag. Mevrouw Waanders heeft eigenlijk een beetje het gras voor de voeten weggegaan. Ja. Want dat was ook eigenlijk mijn vraag. Maar toch merk ik in de opmerking van de heer Frank, dokter Frank, en de opmerking die de heer Bremer heeft gemaakt, een kleine discrepantie. De heer Bremer zegt van, naar mijn gevoel moet er 24/7 zorg geregeld kunnen worden. Maar de heer Frank zegt, en ik begrijp dat wel, tussen 11 en de ochtenduren, dan heb je toch wel heel weinig klanten. Nou, dat snap ik. Hoe spoort dat met elkaar tussen de Tussen die huisartsen? twee? Nou ja, in het denken daarin, ja. Okay. Ja. Zeg maar, er zijn wat scheurtjes in het front van de huisarts, of niet? Ja, daar wil ik graag op reageren. Ik denk dat het in ieder geval al heel mooi zou zijn als we van 8 tot 11 goede ondersteuning krijgen. Ja. Wat ik vooral bedoel is dat, stel dat u van de trap afstruikelt om 2 uur 's nachts. En u denkt, dat is een vervelende kwestie, ik wil weten of het gebroken is. Je kunt wachten tot de volgende dag, maar sommige breuken denk je ook van, dat wil ik gelijk weten. Het zou heel mooi zijn, en ik denk dat het ook niet per se heel duur hoeft te zijn, als je daarvoor voor een foto en een beoordeling door een huisarts in Dokkum terecht kan. Maar ik sluit me aan bij de heer Frank, dat als wij al kunnen realiseren dat we het tot 11 uur krijgen, ik al heel tevreden en heel blij ben. Dus misschien moet je hoger inzetten om kleiner te krijgen. Maar dat kan een verklaring zijn. Maar ik zou het mooiste vinden als we bepaalde... Kijk, als ik nu dienst doe voor de huisartsenpost in Dokkum, dan ben ik 's nachts alleen maar bereikbaar voor visites. Dus dat betekent dat voor het beoordelen dat alles zeg maar wat niet een visite waardig is, dat naar Leeuwarden of naar Drachten moet. Ik denk niet dat het op dit moment haalbaar is om 2 huisartsen in Dokkum neer te zetten, want zo was het vroeger. Maar ik denk dat, nogmaals, als we gaan kijken naar het uitbreiden van de zorg tot 11 uur, dat wil zeggen dat u bij ons komt en dat ik niet hoef te denken van, is dit gebroken, is dit niet gebroken. Ik stuur u door naar Leeuwarden, u kunt in Leeuwarden achter in de rij aansluiten en over 3 uur weet u misschien of het gebroken is, ja of nee. Als we dat kunnen oplossen, dan ben ik al heel blij. Oké, ga ik even naar de heer Tulewski. Van wat er over nagedacht, over zeg maar, de casus
idee van een benemer hier nu zeg maar voor het voetlicht brengt? Jazeker. Oké. Oké, ja, mooi. Ja, dat wanneer je s'nachts van de trap valt, zeg maar, en je denkt dat je een breukje hebt, dat je daarvoor heel goed in de Sionsberg snel terecht kan, in plaats van dat je naar Drachten of naar Leeuwarden moet. Hè? Dat is eigenlijk wat jij met zoveel woorden Wij zegt. doen dit samen. Dus alles wat hier besproken wordt en gevraagd wordt, is al heel vaak onder ons besproken en gesproken. En ik denk dat dat is de enige weg om samen te gaan doen. Ik wil misschien dat scheurtje nog even toelichten. Het scheurtje intussen. Dat scheurtje wou ik nog even toelichten. Kijk, ik wil even aanvullen eigenlijk. Als je je been hebt gebroken om 2 uur 's nachts, mogelijk, je bent van de trap gevallen, dan is het nog steeds mogelijk om een huisarts te bellen die dan bij je langskomt. Tuurlijk, ja. En huisartsen zijn ook opgeleid om klinisch te kijken, zijn er klinische aanwijzingen voor een botbreuk. Als het been er in een hoek op staat, hoef je geen raketgeleerde te zijn om te weten dat het gebroken is. Maar er zijn ook andere manieren om, als het wel goed staat, om de waarschijnlijkheid in te schatten. En wat je eigenlijk wil proberen, is dan te kijken, is het veilig voor die patiënt om met pijnstilling thuis af te wachten? Dan maak je namelijk van ongeplande zorg geplande zorg. En ik denk dat dat zinvol denken is. En als dat veilig kan gebeuren, denk ik, dan heb je niet altijd alle achterwacht nodig van alle röntgen en allerlei faciliteiten. Oké, mooi. Ja, hier op de voorste rij. Ik kom even... Ja, oké. Rob is er al, ja. Zeg het maar. Ik ben Klaas Martens, lid van actiegroep Red de Sionsberg. Meneer Tulewski, u heeft zo net even genoemd CVA-zorg. Er is een tijd geweest dat wij in de Sionsberg, dat wij in feite een van de beste en de snelste zorgverleners waren op dit gebied. En ik begrijp dat het nu toch vrij duur is om dat allemaal weer op te tuigen. Maar ja, misschien zijn er toch nu weer andere mogelijkheden om CVA-zorg goed te behandelen. Want voor CVA-zorg, dat is toch een levensbedreigende situatie die toch vaak voorkomt. En waarbij time is brains, laat ik het zo maar even zeggen, dus geld. Dus is er dan geen mogelijkheid om bijvoorbeeld een eerste onderzoek te doen in Sionsberg, omdat het dat toch dichtbij moet en dan als er later behandeld moet worden, dat verderop gebeurt. Ja. Dat is mijn vraag. Oké. Kunt u even toelichten, CVA-zorg? Misschien begrijpt niet iedereen in de zaal wat dat betekent. CVA-zorg is in feite een herseninfarct, is hersenletsel. Ja, oké. Meneer Tulewski. Het is altijd een hok welke microfoon ik pak. Dit is goed. Oké, heel goed. Terechte vraag weer, terechte zorg. En ik denk dat heel veel van de vragen van vandaag worden in korte toekomst of in nabije toekomst opgelost met nieuwe technologieën. Wij zijn ook niet alleen afhankelijk van geld, maar we zijn ook afhankelijk van onze wetenschappelijke verenigingen. Want we moeten voldoen aan minimale eisen van veiligheid. En dat is een hele logistieke netwerk die je moet wel kunnen überhaupt hebben als bemanning. Daarna moet je het wel kunnen onderhouden en dan moet het nog blijven functioneren. Dus uw antwoord op de vraag is niet eenvoudig. Ik begrijp, het voordeel is dat de technologie gaat zo hard dat we steeds meer ingewikkelde of complexe zaken kunnen we steeds dichter bij huis oplossen. En ik denk dat dat is de beste antwoord die ik u kan geven, dat wij zijn afhankelijk en van de wetenschappelijke verenigingen, dus wetgeving op ons gebied, maar ook van technologie die ons gaat brengen, organisatie en uiteindelijk financiën. Maar geld is niet de grootste en belangrijkste probleem. De voorgenoemde zaken zijn belangrijker dan geld. Ik weet niet of... Is uw vraag zo voldoende beantwoord? Niet helemaal. Laat ik het zo zeggen. Nee. Wij willen het heel graag. Wij willen het heel graag. We werken hard om dat voor elkaar te krijgen. Maar het is niet iets wat alleen maar aan ons in onze handen ligt. Daar hebben we hulp nodig van een aantal andere instanties om ons heen. Oké. Ja, kijk, ik sluit niet uit dat wij over 5 jaar niet meer gaan opereren, over 10 jaar. Dat we ook infarct op een heel andere manier gaan oplossen. Tegenwoordig hebben we ook een pacemaker die in huisartsenpraktijk kan geplaatst worden. Dus dat gaat heel hard. Dus ik sluit niks uit. Maar het is niet zo dat we met wat we nu hebben en kunnen, dat het reëel is om dat vandaag te gaan doen. Mooi, dank u wel. Wie nog meer?
Daar zie ik nog iemand. Nog meer? Hier straks? Hier vooraan? Oké, dan gaan we even versnellen en wat meer tempo erin brengen. Zegt u het maar. Ja. Hallo, ik ben Ruud Waardenburg van de actiegroep Net als Sionsberg, voormalig medewerker van Sionsberg. Ik ben ook hiermee ter ziele gegaan met de Sionsberg in 2014 en nu hartstochtelijk lid van de stichting Net als Sionsberg. Ik heb een vraagje. Ik heb heel wat gehoord van meneer Van der Hoek en van meneer Tulewski, maar ik heb nog nooit het woord contract gehoord. Is er nu een contract getekend of is er nu geen contract getekend? Oké, goed. Nou, meneer Van der Hoek, kunt u daar iets over zeggen? Is er een contract inmiddels getekend? We hebben een overeenkomst, een contract voor 2017 tot en met 2019. En net als bij alle ziekenhuizen ligt die afspraak vast. Maar heb je hem vervolgens, moet die worden vertaald in een aantal reglementen en noem maar op. En daar leggen de juristen de laatste hand aan. Maar in de overeenkomst die we al medio oktober hebben afgesloten, staat gewoon dat wij van DC en CCN 2017 tot en met 2019 de volledige polyklinische zorg inkopen. Dat is mooi. Oké. Ik heb via de mail van Red de Sionsberg allemaal vragen gekregen uit de regio. En heb ik er een aantal van op papier gezet. Ik zal maar we willen graag eerst van u weten hoeveel vragen dat zijn. Voor mij zijn ze onder de 1000. Rond de 1000? Nou, dat valt mee hoor. Nee, maar zal ik de belangrijkste even naar voren halen? Nou, ik stel even voor, u stelt nog even 2 vragen. Dan ga ik daarna even naar een paar andere mensen. En als er dan nog tijd over is, kom ik mogelijk bij u terug. 2 vragen eerst even. Ik heb heel veel tijd hoor. Dus, goed. Een vraag is, de gigantische lange wachttijden op de spoedeisende hulp in het MCL. Onder andere veroorzaakt, ik val steeds een beetje weg, door alle mensen die uit dokterspreken naar het MCL moeten. Vooral oudere mensen zijn daar de dupe van. Die komen op de wachtkamer van de spoedeisende hulp en worden steeds verder naar achteren geschoven omdat de ambulances voorgaan, wat ook normaal is. En er zijn gevallen bekend van oudere medemensen die daar 's morgens komen en aan het eind van de middag nog steeds in de wachtkamer zitten te wachten tot ze aan de beurt zijn. In Drachten en Leeuwarden, zegt u? Ja. Ja? Oké. Waarom kunnen wij onze eigen spoedeisende hulp dan niet weer opzetten, zodat die wachttijden korter worden? Oké, goed. Ik kom even, denk ik, weer bij u, meneer Tulewski. Ja, dat willen we wel. En dat gaan we doen, maar met de middelen die ter hande zijn, met de kennis die we hebben en de wettelijke mogelijkheden die we hebben. Dus dat willen we heel graag en dan praten we. Eindelijk is er nu wel een open deur bij de Friesland om daarover te praten. Er is wil om die te gaan doen en het probleem begrijpen we en daarom zeiden we ook, we gaan proberen om die zo snel mogelijk te regelen. Een andere belangrijke vraag. Mag ik daar nog één ding aan toevoegen? Zegt u het maar. Dat kwam in een van onze overleggen onlangs aan de orde. Dat mocht dat niet in Dokkum kunnen, dat in ieder geval, dat is ook door jullie heel nadrukkelijk uitgesproken, we moeten organiseren dat mensen niet dan weer achteraan in de rij kunnen aansluiten in Leeuwarden of in Drachten, maar dat ze direct door kunnen gaan. En dat doen we ons best voor. Mag ik er iets over zeggen? Ja. Wij hebben een jaar geleden de vraag gesteld in Leeuwarden. Hoeveel patiënten met eigenlijk laagcomplexe zorg krijgen jullie te zien op de spoedeisende hulp in Leeuwarden? Waarvan, als we in Dokkum de mogelijkheden zouden hebben, die we graag zouden willen hebben, dat die prima in onze eigen regio door ons als huisartsen behandeld zou kunnen worden. En dat is ongeveer 50 tot 70 patiënten per week. Die 70 mensen geven de piekmomenten op de spoedeisende hulp die u zo pas benoemde. Als je die mensen weer in de eigen regio terug kunt krijgen, of anders gezegd houden, met zorg die hier prima kan, met diagnostische faciliteiten en samenwerking met de specialisten, zou dat een hele bescherming geven voor de piekmomenten die nu op de spoedeisende hulp in Leeuwarden plaatsvinden. Oké, mooi, dank u wel voor de toevoeging. Laatste vraag. Laatste vraag. DFZ heeft de machtspositie hier in het noorden. Ze hebben 80% van de markt in handen. En hoe kunnen we voorkomen dat DFZ die machtspositie weer gaat misbruiken in de toekomst om de wil op te leggen aan de huidige eigenaren van Sionsberg? Oké, goed.
Bert van der Hoek. Ik ben psycholoog van huis uit. En mijn hart ligt gewoon bij de zorg zelf. En dat zeg ik heel nadrukkelijk. Want wij zijn alleen maar een instituut om te helpen organiseren en te helpen betalen, dat uiteindelijk mensen die zorg nodig hebben bij een professional terecht kunnen. Maar ik wil er één ding aan toevoegen. Ik kwam in de wereld van de zorgverzekeringen eind 90 jaren bij RZG, het Regionaal Ziekenfonds Groningen. En ik moet u heel eerlijk bekennen, als ik terugkijk naar die tijd, zonder marktwerking, zonder gedoe over verzekeren en zonder het gedoe over eind van het jaar met alle campagnes en noem alles maar op. Ik vond het een fantastische tijd en dat ziekenfonds had 100% van de markt. Andersom zeg ik ben blij dat we in Friesland een verzekeraar hebben die 62% van de markt heeft, maar met Achmea erbij zo'n 80%. En ik ben het volkomen eens met wat u zegt. Natuurlijk vereist zo'n dominante positie dat je daar ongelooflijk bewust van bent en dat je die nooit misbruikt. Ik heb vanavond eerder gezegd, ik zal niet beweren dat wij altijd alles goed hebben gedaan. Ik sta voor onze zorgplicht niet alleen voor verzekerden, maar eigenlijk voor alle burgers van deze provincie. Waarom? Omdat we zo dominant zijn, vind ik, hebben we ook die morele verplichting. En ik hoop echt oprecht, nogmaals, dat we na vanavond daaraan kunnen bouwen. Eventjes, wie nog meer? Ja, u hiervoor. Doet u het zomaar, ja. Gaat u ook maar even staan, dan kunnen we allemaal goed zien. Lukt dat? Ja, ik ben Jos de Brekster, ik woon in Damwoude. Ja. En ik ben bekend in ieder geval 2 van de mensen op het toneel. Ik heb begrepen dat die meneer tevreden is met het antwoord van meneer Tuleski. In mijn ogen duikt hij weer in de innovatieve ontwikkeling, wat mij heel positief toelijkt. Alleen, wij hebben hier een adherentiegebied van, ik meen 120.000 inwoners op een gebied van 600 vierkante kilometer. Wat mij opvalt is, of waar ik mij druk over, ik ben toevallig een CVA-patiëntje. Meneer die reageerde erop, het gaat om de eerste minuten. En als u zegt van ja, die innovatietechniek gaat zo ver dat je heel veel dingen thuis kunt doen. Alleen als er bij mij een propje in mijn halsslagader hangt, dan gaat hij er met, ik weet wel hoeveel computers echt niet weg. Ik moet hier naartoe. En de vraag is dan even van mij, en is die spoedeisende hulp wat CVA's en hartinfarcten betreft, gegarandeerd daarin? Want dat is toch wel, daar hoef ik niet een gigantische operatie voor in het leven te roepen, lijkt me. Een beetje bloedverdunner en het is klaar. Het is gechargeerd. Okay. Niet Jan Linders? Ik sta hier niet namens de minister of de Nederlandse Zorgautoriteit. Dat zijn de instanties die uw zorg dicht bij huis moeten garanderen. Ik ben een welwillende zorgverlener die graag de beste zorg aan zijn patiënt biedt. En als u mij vraagt, diep uit mijn hart, ja, heel graag. Dat wil ik wel. Maar als we hier een hele dure CWA-unit opzetten, dan kan zijn dat een heleboel andere dingen niet meer kunnen doen. Of elders dingen niet gedaan kunnen worden. Dan komen andere mensen die zeggen, maar hoezo hebben we een dure CWA-unit en de rest laten we vallen. Dus continu zoeken naar de beste oplossing. En geloof me, daar zijn we echt... Er zijn heel veel slimme mensen mee bezig en iedereen doet zijn best. Ik kan niet meer dan dit zeggen. Ik begrijp het. Vanuit mijn achtergrond kan ik zeggen dat het bijna een politiek antwoord is. Het gaat er mij om van, ik bedoel, als hier 3 CVA-patiënten of infarcten hier komen die vanuit de opvang naar het mortuarium moeten, dat zijn er ook nogal 3 te veel, lijkt mij. Ja, mensen die mij kennen in deze regio weten 1 ding over mij. Ik ben 1 ding zeker en dat ben ik politiek incorrect. Dus dit kan u mij niet beschuldigen dat ik politiek antwoorden geef. Maar ik ben ook over de tekst, hè? Ik ben ook realistisch. En nogmaals, als dokter ben je opgeleid en je wil iedereen helpen met alles wat je hebt. Maar het is ook realiteit. Moet je denken aan patiënten in Canada of in Noorwegen die duizenden kilometers zijn van hulp. En die hebben 30 kilometer een hoog specialistische centrum. Dus dat moet je allemaal met bepaalde... moet je het ergens plaatsen.
Kijk, we kunnen niet een CVA-centrum in elke dorp neerzetten. Hetzelfde geldt voor myocardinfarct. Tijd is mazzel. Dus dat is exact hetzelfde. Maar we kunnen niet in elke dorp in Nederland dotteren. We willen dat wel. Maar wie zegt dat inderdaad over 10 jaar niet op een mobiele kan een propje erkennen en dat je een pilletje slikt thuis die gewoon naast de zout staat, dat je het kan oplossen? Ik zeg dat het heel reëel is. Of dat we continu bepaalde kleine nanocelletjes in ons lichaam hebben, dit soort dingen op tijd detecteren en op tijd ergens naartoe gaan. Dus daarom zeg ik ook, ik sluit niks uit, alleen ik kan dit niet beloven. Want als het op mij gaat, zou ik het graag willen. Maar ik kan het er niet beloven, want ik ben beperkt door een heleboel andere factoren. Misschien mag ik daar nog wat op aanvullen? Ja? Eerst Jan de Brouwer. Ja, ik wou even kort op reageren, Jos. Even kijken. Nou goed, ik wou het een beetje naar de cardiologie toe trekken, want Igor en ik zijn meer van de cardiologie. Maar bij ons in het vak geldt eigenlijk dat als er een ambulance komt bij iemand met pijn op de borst, die ziet eigenlijk met een ECG eigenlijk binnen een paar seconden is er echt iets aan de hand. En dan moeten we met gas naar een dottercentrum toe, of valt het wel mee? Ik denk dat voor die tweede categorie patiënten waarbij niet echt heel duidelijk iets aan de hand is op een hartfilmpje, zonder gillende spoed, dat er best wel ruimte is met zo'n innovatief centrum, zeg maar. De ontwikkeling zullen nog wel verder volgen. Maar dat zijn laag risico acute patiënten, daar kunnen we zeker wel wat mee. Ischemisch CVA is een ander issue. Je hebt niet een CT-scan aan boord van een ambulance, waardoor je heel snel het onderscheid kunt gaan maken tussen een ischemisch CVA, bloedig CVA of mogelijk een TIA of dat het waarschijnlijk niks is. Dus dat is gewoon heel lastig. En wat Igor ook zegt is van, ja, op dit moment is de diagnostiek nog niet zo dat we dat heel snel kunnen vaststellen op de plaats waar het gebeurt of in een kleiner centrum. En aangezien time is brain in dit geval, denk ik ook dat je zo snel mogelijk naar een centrum toe moet, nu nog, waar dat plaats kan vinden. Maar goed, ontwikkelingen gaan door en die gaan ook heel hard, moet ik zeggen. Er zijn ook sommige landen waar ze mobiele mini-CT's hebben die rondrijden. Ik weet niet wat er de ontwikkelingen van zijn op dit moment, maar het gaat wel hard. Dus zeg nooit nooit. Dank u wel. Meneer Frank. Ja, ik wou nog even wat aanvullen vanuit de optiek van de huisartsen. Als u bij mij komt, of als ik bij een patiënt kom met het vermoeden van een CVA, dan moet ik ook natuurlijk nadenken over waar u het beste geholpen bent. En dat is ook een keer bij een team wat heel veel behandelingen uitvoert. In Noordoost-Friesland zitten we natuurlijk ook met de beperking dat als je een team zou hebben, dat het aantal mensen wat daardoor behandeld wordt vaak niet groot genoeg is om aan de kwaliteitscriteria te voldoen die de beroepsgroep ook zelf stelt. Dat geldt bijvoorbeeld ook, er was een vraag over, zou je weer een IC in Dokkum willen hebben? Nou, misschien zou het wel willen, maar je krijgt daar de mensen ook niet voor, omdat zo'n team wil natuurlijk ook zo'n kwaliteiten kunnen benutten. En dat zal heel lastig worden voor Dokkum. Tenzij er hele innovatieve, nieuwe manieren komen, maar niet nu. Mooi, dank u wel. Wie nog meer? Daar vooraan. Ja, meneer. Ja. Brand Visser, voormalig cliëntenraad Sionsberg. Ik had een vraag aan Jan Leendert of Sharon. En hoe jullie de toekomst zien van de oncologische zorg bij ons hier in Sionsberg. Oké. Gaan we eerst even naar Sharon Muller. Ja. Ja, de oncologische zorg is eigenlijk moeten wij voldoen aan de normeringen die landelijk zijn opgesteld. En daarbij zijn bijvoorbeeld dingen als borstkankerzorg en zorg voor darmkankerpatiënten, die zijn zodanig georganiseerd dat wij de diagnose en onderzoek gewoon op locatie kunnen doen, zoals we dat eigenlijk altijd hebben gedaan, tot aan het faillissement en daardoorheen. En dat de operatie kan plaatsvinden op een andere locatie. En wij hebben dat zo georganiseerd dat wij ik zie degene die de vraag stelt net niet. Dat wij de operatie zelf kunnen uitvoeren in Neesmellingen. En dat wij daar een hele goede samenwerking hebben gehouden ook. En op die manier borg je ook wel je kwaliteit. Het is een hoog streven om te proberen de oncologie zelf weer in de Sionsberg te behouden. Maar ook oncologen en een oncologisch team moet dan wel zeg maar, de getallen kunnen halen. En de vraag is of je dat weer kunt bereiken en of dat het streven moet zijn. Kijk, dat valt dan misschien onder dat stukje hoogcomplexe zorg. Niet alle oncologie is hoogcomplexe zorg. En wat wij nu doen is datgene wat goed georganiseerd is in de Sionsberg behouden en wat we elders moeten doen of zelf doen
of doorverwijzen naar die plek waarvan wij weten dat dat de juiste is. En betekent dat bijvoorbeeld het geven van infusen en dat soort zaken, dat je dat terug ziet komen? Nou ja, het geven van infusen en daarin chemotherapie, ik denk dat je daarop doelt. Ja, dat hoort bij dat stukje oncologische, klinische oncologie. En daar moet je aan zoveel kwaliteitseisen voldoen, dat dat op dit moment in ieder geval niet haalbaar is. Maar wellicht als de vraag daar vanuit de bevolking en vanuit de huisartsen wel is, ja, dan is dat denk ik ter overweging. Oké, mooi. En dat is niet iets voor de Friesland om daarop in te gaan? Want we zitten natuurlijk hier met een hele grijze bevolking. En ja, het onderdeel oncologie, kanker plat gezegd, is natuurlijk veel voorkomend. En je ziet allemaal oude mensen die een halve provincie moeten doorreizen voor een chemokuur. Is dat nou verstandig, laat ik het zo zeggen? Oké, ik ga eerst in naar, want u stelde eigenlijk aan 2 specialisten stelde u de vraag. En daarna gaan we naar de heer Van der Hoek. Maar eerst even naar Rob Blanken. Ik ben dermatoloog. De meest voorkomende vorm van kanker is huidkanker. En die kunnen we in ieder geval voor 90% in de Sionsberg behandelen. Af en toe moet iemand naar Leeuwarden toe, maar het overgrote deel is in de Sionsberg prima behandelbaar. En dat zijn ook over het overgrote merendeel oudere mensen. Oké, dank u wel. Bert van der Hoek. Nee, gaat goed hoor, doe maar. Gaat goed, ja. Mooi. Wat ik mooi vind van de afgelopen weken, en ik heb ook alle vertrouwen naar de toekomst toe, dat het niet zozeer aan de zorgverzekeraar is waar iets gebeurt. Ik denk dat het in eerste instantie aan de medisch professionals is om te bekijken waar je wanneer hoogwaardig goede zorg kunt leveren en wat er voor nodig is. En natuurlijk zullen wij gewoon moeten helpen om dat georganiseerd en vooral gefinancierd te krijgen. Maar ik denk dat we al dat soort vragen moeten benaderen vanuit waar Igor vanavond al mee begon. Decentraal wat kan en toch op een andere plek wat moet. Maar ook in het laatste geval, als er daar voor- en nazorg weer dichtbij kan plaatsvinden, dan moeten we dat vooral organiseren. Ik wil er nog 1 opmerking aan toevoegen. Daarom hechten wij ook zo aan dat binnen Friesland medisch specialisten op de verschillende locaties veel meer met elkaar vanuit dezelfde processen, procedures en richtlijnen werken, zodat je zou kunnen zeggen het niet uit moet maken waar iemand geholpen wordt en iemand niet, ook al wordt hij voor een ingreep elders geholpen, dat er daar weer iets opnieuw moet gebeuren, maar dat in 1, zeg maar, schakelloze keten door kan gaan. En dan denk ik van, dan kunnen we met de professionals zelf bekijken waar wat het beste kan. Kunt u hier wat mee of zegt u... Een zak geld gehad, maar... U had liever een zak geld gehad, ja. Zodat zeg maar, al die vergrijzende mensen hier allemaal in de Sionsberg zouden kunnen worden geholpen. Dat is natuurlijk het probleem. Je zit met een hele categorie mensen die dus inderdaad gewoon... Ja, het is natuurlijk een vrij zwaar ziekteproces. En zo'n infuus, daar word je ook niet gezonder van op die dag. Laten we het zeggen zoals het is. En die mensen moeten wel de halve provincie doorgesleept worden. Ja. Oké. Goed. Ja, nou ja, dat is denk ik ook iets voor de komende tijd om nog eens een keer goed over na te denken. Hè? Dit punt wat de heer meneer maakt. Wie nog meer? Kom ik even bij u terug? Ja. Ik heb u zojuist niet gevraagd of u tevreden was met het antwoord van de heer Van der Hoek. Want u had nogal een kruidige vraag aan hem. Hè? Ja. Waar ook wel een ondertoon in zat. Dat mag natuurlijk allemaal. En de heer Van der Hoek reageerde daarop, maar kon u daarmee uit de voeten? Ja, uitstekend, ja hoor. Ja? We kennen elkaar al langer. Oké. Dus. Goed. Er is nog een vraagje. Er is een heel groot deel van Sionsberg staat nu leeg. Daar zat Zuidoostzorg in. Wat gaat ermee gebeuren? En hoe is dat gefinancierd? Oké. Wat gaat er met het leegstaande deel van de Sionsberg gebeuren en hoe is dat gefinancierd? Ja, nou, ik moet zeggen, ja, dat zeg ik wel met pijn in mijn hart. Want kijk, iedereen kent de jonge geschiedenis, dat we er uiteindelijk met de andere partijen niet goed uitgekomen zijn. En dat die toen voorgesteld hebben van, laten we eerst de Sionsberg met de huisartsen zelf dit oppakken. En als wij in de latere fase kunnen bijdragen, dan staan we daar heel constructief in. En met dat zeggende heeft ook Zuidoostzorg gezegd, daar stoppen we wel met het 1,5 lijncentrum. En ten aanzien van de zorg is zo pas ook al gezegd, die wordt gewoon gecontinueerd, daar staan we voor. Met dat Zuidoostzorg zegt
voor wat betreft het 1,5 lijncentrum heeft teruggetrokken, hebben ze ook voor ons, verrassend niet op 1 januari, maar al op 1 december, het restaurant gesloten. En ik moet eerlijk zeggen, toen ik dat hoorde, nou ja, laat ik dat maar niet zeggen. Ik weet nog dat, Pietje, jij zei, toen hadden wij een overleg en dat jij een paar mensen was tegengekomen. En dat je zag dat die mensen daar gewoon aan het eten waren en dat die mensen tegen jou zeiden van, ja, we eten hier een paar keer per week, dat is voor ons een avondje uit en dan zien we elkaar, dus dat dient een doel. En als je dat weet en je hebt die voorzieningen, die prachtige voorzieningen, dan is het natuurlijk eigenlijk onacceptabel dat het nu dicht is. Vandaag hebben we daar weer over gesproken. Maandag gaan we daarover verder met Zuidoostzorg. Want ik snap heel goed dat ook Zuidoostzorg op een gegeven moment, ja, als je je dan terugtrekt, dan wil je ook van een aantal verplichtingen af. Daar hebben we het over en wij proberen zo snel mogelijk in het nieuwe jaar de boel weer op te starten. Oké. En dan bedoelt u specifiek het restaurant? Ja. Oké. Ja, want laten we wel zijn, daar kunnen we op dit moment niks. Rob en nog een aantal andere mensen, wij hebben bij wijze van spreken de cateraar klaar, die kan van morgen beginnen, maar wij zijn geen huurder. Zuidoostzorg is nog steeds huurder, die gaat over die ruimte en wij proberen hen echt te bewegen dat we dit zo snel mogelijk kunnen oplossen, want hier schiet niemand iets mee op. Dood en doodzonde, dus wat ons betreft zo snel mogelijk in het nieuwe jaar weer open. Maar wie betaalt dan de huur van... Ja. Wie betaalt dan de huur van? Ja, laten we het zo zeggen. Om uit de impasse te komen, heeft Zuidoostzorg met andere partijen, die hebben zich heel constructief opgesteld. En daar ben ik nog steeds dankbaar voor, want het was ingewikkeld. Vervolgens wil je wel zo'n partij helpen om dan ook zonder al te veel financieel gedoe, zeg maar, ook afstand te kunnen nemen. Daarin kan ik zeggen dat we daar zeer constructief in hebben meegeholpen. Daar zijn we ook uit. Dus dat is niet anders, dat betalen wij. Goed, dank u wel. Ik ga even naar Twitter. Er is een vraag binnengekomen van Wietse Piet de Jager. Wat ik me dan nog afvraag, vanaf wanneer kunnen ambulances met laagcomplexe patiënten weer terecht in de Sionsberg? Ik denk dat hij bedoelt patiënten met laagcomplexe problemen. Hè? Ja. Wie wil daarop reageren? Wie kan daarop reageren? Nou, dat zijn weer vragen, eigenlijk dezelfde vraag. Dit is wat wij al vanaf het begin af aan hebben gezegd. Dit is een van onze spierpunten. Alleen door alles wat u net gehoord hebt, en u hoort dat is nog steeds ingewikkeld. We werden eigenlijk 1 jaar willens en wetens in alles geremd. Dus Sionsberg stond 1 jaar stil. Tenminste, u heeft weinig van gemerkt. We hebben ons best gedaan om dat te niet laten merken. Door immense inbreng van alle deze mensen hier in de huisartsen. Maar aan de kant van ontwikkeling, nieuwe dingen zetten en zeker deze vragen hebben we echt slagvelden geleverd. Echt slagvelden geleverd. Maar er was gewoon niemand thuis. En het was gewoon onmogelijk. Wij kunnen niet toveren. Dit willen we dolgraag. En dat gaan we ook doen, maar ik kan jullie niet beloven wanneer. En ik moet wel een compliment geven aan Bert. Want Bert heeft het uiteindelijk na een intensieve tijd van werken en begeleiden, heeft hij toch een hele zware besluit genomen. En ik heb wel vertrouwen dat met deze kennis en wat we nu gedaan hebben en de geschiedenis die we hebben, vertrouwen die we met elkaar hebben gewonnen, dat dit soort stukken snel op onze agenda gaan komen. Tot nu toe was onbespreekbaar, lieve mensen. Dat is echt... Ik kan jullie niet uitleggen hoeveel hebben wij hiervoor gevochten. Deze huisartsen die hier staan, die weten ook hoe vaak hebben we niet bij elkaar gezeten, hoeveel papier, hoeveel documenten zijn gestuurd naar Friesland, die verdwenen allemaal ergens. En er was gewoon geen gesprek mogelijk. Dus dat is niet zo dat wij dit niet willen, want als ik nu deze vraag nog een keer hoor, dan heb ik me afvragen van ligt het aan mij of aan ons? Nee, dat ligt niet aan ons. Dat zijn gewoon een heleboel dingen die wij voor elkaar moeten krijgen om dit te bewerkstelligen. Dat willen we wel, gaan we ook doen. En ik heb volste vertrouwen dat we het snel gaan doen. Ik kan niet beloven wanneer. Wij zijn de gesprekken nog niet eens begonnen, maar we zijn nog steeds aan het afwikkelen aan restaurants en allerlei waanzinnige dingen waar ik gewoon ontzettend van baal. Want ik ben hier gekomen om zorg te leveren. We hebben waanzinnig verbouwd weer miljoenen ingestookt in dingen waar ik echt niet kan geloven dat het nog steeds kan. Maar goed, dat is gebeurd.
We hadden dat geld en tijd veel beter moeten stoppen in de vragen die terecht zijn. Geboortezorg, CWA, kankerzorg. Dat zijn de dingen die jullie en ons allemaal aangaan. Maar de tijd en de kans hebben we niet gehad. We werden gewoon willens en wetens 1 jaar gewoon geremd. En hoop ik dat we vanaf vandaag met jullie hulp dat gaan veranderen. Dank u wel. Mag ik daar wat op aanvullen? Ja, de heer Frank. Ik wou Igor inderdaad ook bedanken. We hebben ook in de moeilijke tijd van het faillissement, met de specialisten, met de nieuwe eigenaren, hebben we ook de acute zorg, ook buiten kantoortijden, ook binnen kantoortijden in ieder geval, hebben we met die ondersteuning kunnen doen. En ook ambulances met iemand met een laag complexe hulpvraag, die konden overdag, binnen kantoortijd, ook veilig worden opgevangen dankzij die schil van specialisten. Op de vraag van wanneer is het mogelijk om dat ook buiten kantoortijden weer te doen, ja, daar hebben we het net ook over gehad. En die intentie spreken we uit om daar weer mee te beginnen, zo gauw mogelijk. Dank u wel, dank u wel. Ik ga nog even 1 keer naar de zaal. Wie heeft er nog een vraag? Dat bent u. En u nog een keer in de rebound. En wie nog meer? Oké. Dan houden we het hierbij en dan sluiten we daarna af. Aan u de... Mijn naam is Jan Smit. Ik wil de Friesland vragen. Is de druk uit Den Haag op de Friesland uitgeoefend? Omdat u een ommezwaai gemaakt hebt? Welke ommezwaai bedoelt u? Nou, alles nu veel meer gericht is op de Zielsberg nu. Met medewerkers. Oké. Ik hoor van de voorzitter of dokter dat hij zegt van ja, we praten tegen muren. Ik heb gehoord dat minister Schippers zich er ook mee gemoeid heeft. Klopt dat? Oké, ik ga zo naar de heer Van der Hoek. Ik ga eerst even naar de heer Tulewski. Meneer, die interpreteert uw reactie van zojuist als van dat u tegen muren heeft gepraat. Maar wie bedoelt u dan daarmee? Nou ja, vanzelfsprekend de Friesland. Alleen, ik kan ook antwoord geven. Kijk, minister bemoeit zich hiermee vanzelfsprekend. Dat is ook een van de taken. Ze is hier geweest en ons vertelt dat zij zich ook gaat blijven bemoeien. Maar ik kan u niet vertellen, dit hebben we onderling opgelost. Ga ik even naar de heer Van der Hoek. Wilt u daar nog kort op reageren? Ja, ik sluit me daar volledig bij aan. We zijn onlangs met een aantal mensen ook hier uit de zaal bij de minister geweest. Dat was om haar te informeren over hoe we hiermee omgingen. Wat ons beleid, wat wij beogen, heeft niks met de minister te maken. Ik heb mezelf gaandeweg, ben ik meer gaan verdiepen in wat er allemaal aan de hand is, maar ook wat er in het verleden is gebeurd. En met Igor, met Loek Winter en onlangs met huisartsen en medisch specialisten en de actiegroep is voor mij gewoon heel helder geworden dat we van hieruit met deze partijen moeten gaan bouwen aan de nieuwe toekomst. Mooi, dank je wel. Ga ik nog even naar de meneer hier op de voorste rij. Bent u de laatste? Ja. Oh, dan ja, komt de microfoon naar u toe. Ja, zegt u het maar. Doet u het? Ja. Ik heb nog even een vraag aan Bert van der Hoek. Kijk, het is zo dat in een stedelijke omgeving, dat daar de kosten van de zorg anders zijn dan in een omgeving met krimp. En het is ook zo dat in bepaalde gevallen, er zijn hier een aantal dingen goed aan de orde geweest, CVA-zorg, geboortezorg, spoedzorg en dat soort dingen, dat de zorgverzekeraar zorgplicht heeft. En vooral als je bijvoorbeeld bij een geboortezorg de aanrijdtijden niet kan halen zoals die wettelijk zijn voorgeschreven. Maar ook los daarvan, weten we allemaal, ook al zit je binnen die aanrijdtijden, dan kan het nog vreselijk misgaan. Maar in hoeverre heeft de Friesland zich daar, gaat de Friesland zich daar wat van aantrekken? Want het is zo, natuurlijk zorg in een krimpregio, de kosten zijn wat anders en vaak wat hoger dan in een randstedelijk gebied. Dus daar moet dan een zorgverzekeraar daar toch ook wat meer voor over hebben. Die mag daar best wat meer geld aan geven. En dat is mijn vraag. Ja, is goed. Ja? Ja, reageert. Laat ik om te beginnen zeggen dat er afgelopen paar jaar ongelooflijk veel geld hier naartoe gegaan is. Maar de wetgeving is ook een overbouwing, noem alles maar op. Maar ik snap uw vraag. Kijk, voor wat betreft de ambulances, dat heeft niks met geld te maken. De ambulances, de RAV Friesland,
Die heeft de verantwoordelijkheid om haar ambulance zo in te zetten dat die op tijd, zeg maar, ter plekke kunnen zijn en voldoen aan de aanrijdtijden. Dat is inmiddels, heel landelijk is de norm 95%, inmiddels zitten ze op de 93, nog wat procent. Het probleem daarbij ligt niet zozeer in Dokkum, maar ligt veel meer bij de Friese meren. Daar zit je soms gewoon, vanwege de meren, zit je soms met zeg maar langere aanrijdtijden dan nodig. Voor wat betreft de eilanden is er 2 weken geleden is er een helikopter gekomen in Friesland. Daar hebben wij erg ons best voor gedaan om ook de mensen van de eilanden daarin echt die diensten te kunnen, van die diensten kunnen voorzien. En tenslotte van, kijk, voor mij is het heel helder, Klaas. Als het gaat om leven en dood, dan speelt geld geen rol. Dat is ook niet iets waar wij als zorgverzekeraar alleen over gaan. Wij hadden het daar zo pas ook al even over. Dan ga ik ervan uit dat we met de medisch professionals, huisartsen, medisch specialisten en de ambulancezorg gaan kijken wat we eraan kunnen doen. En ik zou het nooit op mijn geweten willen hebben dat er iemand te laat is omdat de Friesland niet betaalt. Mooi. Dank u wel. Dank u wel voor deze laatste reactie, meneer Van der Hoek. Ja, dames en heren, meesken, wij sluiten nou toch maar staan gewoon af. Er is straks natuurlijk bij de nazit, bij een hapje en een drankje nog voldoende gelegenheid om vragen te stellen. Dat kunt u doen, zeg maar, mogelijk blijven de mensen hier nog even, ook na afloop. Kunt u ook persoonlijk nog vragen aan ze stellen of anders aan vertegenwoordigers van de Friesland, gewapend met een badge. Nou, er is veel gezegd en gesproken vanavond. Over 3-4 maanden, althans dat is het plan van de Friesland, wordt er weer een informatiebijeenkomst belegd voor u als inwoner van Dokkum en omliggende dorpen. En dan wordt u bijgepraat over wat er de komende maanden allemaal op premmen zal worden gezet. Ja. Ik wil nog even een heel klein kort rondje maken langs de mensen hier op het podium. Begin ik bij u, meneer Tulewski, van hoe heeft u deze avond ervaren? Wat neemt u mee voor de komende maanden? Heel kort graag. Goed dat we met elkaar hebben gesproken. En wij verwachten dat we de komende tijd meer rust krijgen om echt te zorgen voor de goede zorg. Dank u wel. Rob Blank. Onze maatschap zit voor zover ik weet eigenlijk vanaf de stad al in de Sionsberg. Dus wij zijn altijd erg betrokken geweest bij het ziekenhuis. Met het faillissement hebben we ook gewoon direct besloten om onze activiteiten hier voor te zetten. Waarbij we wel heel duidelijk in het oog willen houden dat wat naar de huisartsen kan, naar de huisartsen moet. Wat naar het MCL moet, omdat het ingewikkeld is, ook naar het MCL gaat. En alles wat laag complex en goed behandelbaar is in Sionsberg, dat we dat heel graag in de Sionsberg willen blijven doen. En ik denk dat dat voor alle Leeuwarden specialisten geldt. Oké, mooi. Dank u wel. Sharon Muller. Ja, ik denk dat het heel belangrijk is dat de bevolking zich ook realiseert dat het ziekenhuis of de Sionsberg beschikbaar is voor zorg van 8 tot 5. En dat in die periode ook de laagcomplexe zorg, en daar vallen heel veel zorgvragen onder, prima kunnen worden verwezen naar onze acute afdeling. En dat als patiënten het gevoel krijgen dat ze naar een ander ziekenhuis worden verwezen, terwijl dat niet nodig is, dat ze dat prima kunnen aankaarten bij hun huisartsen. Sommige huisartsen doen moeite om patiënten te verwijzen naar dichtbij, Sionsberg, maar sommigen hebben daar gewoon niet goed zicht op. En als patiënt heb je daar het recht toe om dat te eisen, of in ieder geval die vraag te stellen. Oké, dank u wel. Jan-Leder Brouwer, wat... Kort, hè? Ja. Ja, dat zal ik doen, hoor. Ja. Wat neemt u mee en hoe heeft u deze avond ervaren? Ja, ik vind het fijn dat het vertrouwen is uitgesproken in elkaar. Dat vind ik echt heel belangrijk. Dat we met elkaar in één zaal zitten. DFZ, huisartsen, specialisten, bevolking, actiegroep Red de Sionsberg. En dat we zo de vertrouwen in elkaar hebben uitgesproken. Dat vind ik echt uitzonderlijk en bijzonder. Oké. Dank u wel. Kijk, hier is de microfoon. Dave van den Bremer. Ik wil graag afsluiten met alsnog een antwoord op die mevrouw. Ik heb er vertrouwen in. Nou. En Theo Frank. Nou, nog korter. Ik heb er ook vertrouwen in. Nou. En dan Gerrit Corporaal. Ik maak hem iets langer. Ik wou er 2 Friese spreekwoorden in gooien. Het is met sissen net te doen. En het tweede is, jij ziet voor het verliezen, hoort of voor het verliezen en jij ziet voor de toekomst. Nou, jij ziet voor de toekomst, daar zijn we met elkaar klaar voor. Mooi.
Nou, Bert van der Hoek als laatste dan maar. Als laatste. Nou, weet je, is ook niet erg, want het gaat uiteindelijk om anderen dan bij. Heel eerlijk, best natuurlijk een spannende avond, want ik snap heel goed hoe er vanuit deze omgeving, met name ook vanuit deze zaal, naar ons wordt gekeken. Ik zal me er persoonlijk erg voor inzetten om dat vertrouwen te herstellen. En dat is niet om de Friesland, maar dat is vooral om met de professionals rond te zorgen dat de zorg geleverd wordt die hier kan. Oké, dank u wel. Nou, veel succes en wijze toegewenst de komende maanden. Ja. Er komt nog een tweet binnen. Jentje de Vries, RTV, dank voor de prima te volgen uitzending en dank aan alle sprekers. Veel vertrouwen voor de toekomst. Nou, dat is een mooie afsluiting van Jentje de Vries. En ik wil u nog even bedanken voor uw komst en uw deelname deze avond en ook uw input natuurlijk. En ik zou zeggen van, drink er nog even één samen met ons en als u nog vragen heeft, dan kunt u die stellen. En wie weet het over 3-4 maanden bij de volgende informatiebijeenkomst. Dank u wel. Dit wie de informatie, Jonne, hier in Theater Sens. We hebben een heel grote informatie gekregen over wat er zich ongeveer afspelen heeft. Maar we hebben een heel grote informatie gekregen hoe het in de toekomst moet. Goede adviezen, goede vragen, die ben ik beantwoorden. En mensen hebben in elkaar het vertrouwen uitsprutsen. En daar ben we heel wijs mee, wat er hier om je heen zei. Het vertrouwen om met de Sionsberg er weer wat van te maken. En ik zal nou de heer Van der Hoek even opzitten om met hem even verder te praten. En dat ook ik even met de heer Tolinski. Om hun echt te vragen, nou, hoe hebben ze deze jongen ervaren? Want het weer toch best wel een spannende jongen, ook voor hun. En de burgerlijke overheid, de gemeentelijke overheid, die willen we ook even vragen. En Pietje de Graaf, de wethouder van Dokkum, van de gemeente Dongendeel, die zal dan ook even aan het woord. Ik ga nu even op ziek naar Bert van der Hoek, bestuursvoorzitter van de zorgverzekeraar De Friesland. Ik zei net tegen u, u hebt het fantastisch gedaan, maar hoe spannend was dit voor u? Nou, kijk, laten we zo zeggen. Wij werken dagelijks voor onze verzekerden. En vanwege onze marktpositie eigenlijk kun je zeggen voor alle Friezen. En je weet natuurlijk dat men hier kritisch naar ons is, naar alles wat er is gebeurd. En er zijn er best wel spannende momenten. Ja, lukt het ons genoeg om dat vertrouwen te herstellen of niet? En nou ja, daar heb ik gewoon in alle eerlijkheid en alle kwetsbaarheid antwoord op gegeven. En ik heb in ieder geval het gevoel gekregen dat we op zijn minst dat vertrouwen voldoende hebben gekregen om de komende jaren hier echt te bouwen aan de nieuwe toekomst. Ik heb ook wel een beetje het gevoel gekregen dat mensen misschien hier ook wel in de positie zitten van ja, zo het vroeger was, zo moet het eigenlijk terugkomen. Kunt u zeggen tegen het publiek, tegen de patiënten en tegen de mensen die hier wonen, ja, dat is te veel gevraagd? Of zegt u ja, nee, maar daar werken we heel hard aan om dat voor elkaar te krijgen? Ja, nee, voor mij moet je heel duidelijk zijn. Ik heb altijd geleerd, je moet niet iets toezeggen waarvan je weet dat het niet waar te maken is. Je hoort het ook van de medisch specialisten en de huisartsen. Vandaag de dag, vanuit de eisen van de beroepsvereniging, vanuit medisch-technologische eisen, de inspectie, heb je soms meer volume nodig, meer voorzieningen nodig om zorg te kunnen leveren. En ook andersom wil je mensen ook niet in de situatie brengen dat er een onvoldoende kwaliteitsniveau is waar mensen het mee moeten doen. En daarom vind ik het mooi dat we met medisch specialisten en met huisartsen de komende maanden gaan kijken, wat kun je hier duurzaam, echt de komende jaren blijvend leveren.
En waarvoor moet je heel eerlijk zeggen, beste mensen, daarvoor moet je toch echt naar Leeuwarden of naar Drachten. Ja, want de kwaliteitszorg is natuurlijk ook heel belangrijk, ook voor de mensen hier. En ja, ik denk dat moeten we de mensen ook niet wijsmaken dat de tijd van vroeger terugkomt. Tulinski die gaf dat ook al even aan in zijn betoog van ja, de ontwikkelingen die staan niet stil. De nieuwe ontwikkeling zoals Tulinski die voorstelt, staat u dat ook voor ogen? Ja, voor 100%. Kijk, voor mij is het heel helder. Wij hebben, los van dat het vanavond over de zorg ging, en dat is ook terecht, moeten we het met z'n allen ook betalen. En ik ben ervan overtuigd, die betaalbaarheid van de zorg komt steeds meer in het geding. En als we daar niet iets aan doen, dan weten we één ding zeker, dat de rijkere mensen zich wel redden, maar dat met name armere, kwetsbare mensen zich niet redden. En daar knokken wij als de Friesland met een bestaan van 200 jaar hard voor. En wat moeten wij doen? Allereerst veel meer doen aan preventie en aan gezondheidsbevordering. En we moeten de zorg slimmer organiseren met gebruikmaking van nieuwe technologie. Dan kunnen we de zorg betaalbaar houden. En dat is waar het ons om gaat. Toch een spannende avond die u heel goed doorgekomen bent. Complimenten daarvoor. En ik wens u veel sterkte in de verdere onderhandelingen. En we hopen natuurlijk dat u over 3,5 maand hier terugkomt. En kunt zeggen van, kijk mensen, nou hebben we het voor elkaar. Ik wens u daarbij heel veel sterkte. Ontzettend bedankt en ik heb er alle vertrouwen in. Dank u wel. When will I ever learn? Letting go brings peace of mind. When will I ever see? Ik sta hier bij de heer Tulewski. Die is de baas van de Sionsberg. Zeg ik dat goed, meneer Tulewski? Ik ben een van de mensen die zorgen dat het goed draait. Zo zie ik mezelf. Het was een avond, in het begin nog niet zoveel mensen, maar toch stroomde de zaal al redelijk gauw helemaal vol. Was het ook spannend voor u om al die mensen voor u te zien die allemaal met hun vragen zaten? Ik zie dat dit leeft, hè. Daar ben ik heel blij mee dat dit leeft. Dat men de betrokkenheid van de mensen in deze regio met Sionsberg is heel groot. Ik vond het niet spannend, ik vond het heel leuk. Wat ik net zei, dit is voor mij een thuiswedstrijd. Want alle deze mensen en wij in Sionsberg dragen hetzelfde t-shirt. Geweldig, ja, dat is ook zo. Maar u hebt toch wel een paar indringende vragen gekregen. Vooral toen het ging over, laat ik het even zeggen, de digitale genezen of zorgaanbod. Ja, dat zijn terechte vragen en terechte zorgen. En ik vind dat wij met z'n allen moeten zorgen dat zorg in Nederland betaalbaar blijft. De solidariteit staat onder spanning, want de middelen zijn beperkt. We kunnen niet eindeloos geld investeren in zorg. Ik zou het graag willen, maar dan krijgen we andere problemen. En dat betekent dat we met de middelen die we hebben, moeten we heel zuinig en zinnig mee omgaan. En zolang we met 2 handen op patiënt bezig zijn, dat is geen schaalbaar model. Het is ook geen duurzaam model. Het is een model die te duur wordt en niet betaalbaar wordt. Dus we moeten manieren vinden om zorg schaalbaar te maken. Dat betekent dat we technologie niet als een doel moeten beschouwen, maar als een hulpmiddel, dus als verlengde arm. Ik kan wel bijvoorbeeld een voorbeeld geven dat wij zijn bezig met invoeren van computer die onze besluiten gaat toetsen. Want als dokter zie je 30 patiënten per dag. En je moet alles vanaf weten. Je moet het lab weten, je moet een röntgen weten. Er zijn heel veel gegevens. En als mens is het onmogelijk. Maar als je een computer naast je hebt die alle data heeft doorgekauwd en die kent alle richtlijnen en regels en die toetst mijn besluit op basis van alle bevindingen, ja, dat is toch een welkome hulp. En dat maakt mijn werk makkelijker en sneller en voor de patiënt veel veiliger. Dus ik denk aan dat soort ontwikkelingen, niet dat een computer mijn plaats gaat overnemen. Hebt u daar in uw beleving ook een leading rol voor de huisartsen weggelegd? Ik denk dat de leading rol is voor de patiënt, voor de burger weggelegd. Want die moet bepalen, want uiteindelijk de burger betaalt ook de rekening. Dus die moet bepalen. En tot nu toe is altijd gebleken dat overal waar de burger niet betrokken is geweest, waar er geen brede draagvlak is, dat lukt niet. En wij in huisartsen zijn beide zorgverleners. En wij moeten ons inzetten dat elke patiënt op elk moment bij de juiste dokter is.
En als het kan bij de huisarts, graag. Maar helaas niet alles kan door de huisarts geregeld worden. Maar liefst wil je de patiënten thuis zien, want daar hoort de mensen. Dan nog even over de Friesland. Hè. Toch wel een teerpuntje, denk ik. De Friesland, u noemde het zelf wel even, ja, die heeft er toch voor gezorgd dat er veel vertraging is ontstaan. Zijn we daar nu vanaf? Ik hoop het van wel. Dat is een feit. Wij werden inderdaad een jaar willens en wetens geremd. Ik vind het niet kunnen dat zoveel tijd en geld is besteed aan zaken omheen en niet aan de zorg zelf. Je zag dat men de neiging had om te denken via de institutie en niet over de patiënt. En ik denk dat met een heel intensieve begeleiding en gesprekken hebben we toch een bepaalde omzwaai kunnen ervaren. En dat hebben we vandaag in de zaal ook gezien. Er werden zelfs vragen daarover gesteld, hoe dat gekomen is. En ik denk dat Friesland nu de juiste keuzes maakt. En als het niet zo blijft, dan gaan we ze weer begeleiden. Meneer Tuleski, ik wens u heel veel sterkte in de komende tijd. En ik hoop dat we over 3 maanden, als we hier weer zitten, dat u een heel tevreden baas van de Sionsberg bent. Die zegt, de Friesland is mijn grote bondgenoot geweest. Ik wil het graag en ik denk dat, wat ik zei, we maken stappen in de goede richting. En we gaan absoluut werken dat we met Friesland samen de zorg in deze regio borgen. U kent het spreekwoord, ik worstel en kom boven. Ja, zeker. Veel sterkte toegewenst en dank u wel voor het interview. U ook, dank u wel. Ik sta hier bij Pietje de Graaf, de wethouder van Dongerendeel. Pietje de Graaf, de gemeentelijke overheid en de Sionsberg, wat had die met elkaar? Ja, dat is steeds van wat had hij normaal elkaar. Hè? Maar ja, de Sionsberg is voor uw regio, want het is net alleen nog voor u als gemeente, maar ook voor uw regio zelf, is die verschrikkelijk wichtig. Vooral omdat het plak is waar de zorgleverwerk in, maar ook omdat het een grote werkjouwer is voor u. En het is voor u ook tegenwichtig dat ik de zorg dichtbij blijft. Nou, we hadden het van de jongens ook jaren keer dat dat een uitgangspunt is. Want ja, uw mensen die moeten dichtbij hun zorg krijgen kunnen. Dat is net alleen nog de zorg die wij leveren moeten, want we zijn echt verantwoordelijk voor het sociaal domein bij wij zo'n 2 jaar. Maar ook de specialistische zorg die nou in de Sionsberg jong werken. Dus in dat opzicht heb je me maar 2 jaar nadrukkelijk eens even mee bemoeid? Ja, wij hebben er zeker mee bemoeid, want ja, doet de Sionsberg doet hij dus failliet gaan. Nou, dat weer verschorrend, dat echt weer. En je merkt dat ik gewoon de mensen, dus je moest niet met die mensen, met de bevolking, moest je dus ook oranje gaan van jongens, maar dit laten wij dus net gebeuren. Nou, dat had dus de mensen ook zijn, dat hebben wij dus ook altijd in stiepen. En wat dat betreft houden we de vinger onder de pols. We houden de contacten met de specialisten in de Sionsberg, maar we houden vooral de contacten met de Friesland, wat is toch wel een grote speler hier. En Pietje de Graaf, wat vond je nou van deze jongen in zijn algemeenheid? Ik denk dat het een hele goede setwest is om deze jongen op dit moment te doen. Om duidelijkheid te gaan. De antwoorden ben ik eerlijk. Dus eerlijk naar de bevolking daar. Eerlijk tegen van ja, wat er eigenlijk gebeurd is. Het verzin het net hier en daar de kennisprees. Maar we gaan nou ervoor. We staan over met z'n allen. Dus met de nozen dezelfde kant uit. En we zullen wat van maken zien. En dat ga ik wel heel veel preunen deze jongen. Dat ze er alle voor gaan. En dat ze dus ook alle zeggen van wij hadden vertrouwen in de toekomst. Nou dan ga ik het ook. En je bleef erover waken natuurlijk. Ja, vanzelfs. We houden ze in de gaten, we houden ze scherp in de gaten. Maar ik had er ook alle vertrouwen in dat ze weer maken wat ze nou zeggen. Pietje de Graaf, dankjewel dat je even vlot bij de microfoon kwam wonen. Proteststerkte en wijs een luus in de pels. Dit weer de afsluiting van de jongen in Theater Sens, waar het gaat over de zorg in Noord-Eerst-Friesland. We hebben deze jongen weer een heel grote informatie gekregen. We hopen dat jou thuis, maar ook hier in de zaal, een heel grote informatie gekregen hebt waar je wat mee kennen. Dat zal net altijd makkelijk zijn om te begrijpen. Ga je naar vragen, het is als hij, die vragen kunnen altijd nog gesteld worden. Het kan ook over de mail en het mailadres is wel bekend.
Ik wil in ieder geval zeggen dat wij hier deze jongen ervaren hebben als een jongen waarin het vertrouwen uitsprutsen is in elkaar. Vertrouwen om er met elkaar wat van te maken. En we trainen hele maand, ja, dan zullen we zien wat dat vertrouwen, die eerste indrukken, wat die opsmitten in concreetheid. Want daar hebben de mensen thuis het meeste aan. Ik wens je van uw Theater de Sens ook een hele noffelijke jongen. Verrassend dichtbij. RTV